Goedemorgen allemaal, welkom bij de alweer 8e finale van de Frisian Talent Cup. Vandaag zijn er een aantal juryleden aangeschoven die in sommige gevallen de combinaties reeds hebben beoordeeld. Femke Biljon die heeft de combinaties gezien tijdens de selectiedag. Bart Baks heeft met een aantal collega's de combinaties beoordeeld met de instructiedag. En vandaag als gastjury is aangeschoven Monique Peuts. Zoals aangegeven door Bert is onze hoofdsponsor Recupad. Ook voor volgend jaar hebben ze aangegeven weer hoofdsponsor te willen zijn. En waarvoor dank uiteraard. Daarnaast hebben we deze editie ook een aantal subsponsoren die met name een aantal prijzen hebben beschikbaar gesteld. Horsefit Shop, HB Ruitensport, Nice Horses en het KFPS uiteraard hebben allemaal een bijdrage geleverd aan de prijzen die voor de deelnemers beschikbaar zijn gesteld. Ik geef het woord aan Frederike Verhaar. Zij gaat in het kort de deelnemers toelichten die zich hebben gesolliciteerd voor de finale vandaag. Goedemorgen allemaal. Wij verwachten zo de eerste 2 merries in de baan. Die zullen het spits afbijten. En dat zijn in dit geval Janneke van de Wiekesliede, gereden door Ingeborg Klooster. En Janneke is een jonge menne. En Janneke is gefokt en een eigendom door mevrouw Stephanie Dietrich uit Meinershagen. En inmiddels ook in de baan Lot van der Meijkade, gereden door Ludo van der Weijden. En Lot is ook een jonge menne. En Lot is gefokt en een eigendom door Willem Lokhorst uit Ederveen. En dan mogen jullie gaan stappen op de linkerhand. En dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes! Mogen jullie overgaan in draf? En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Daarna lange zijde FBM, een overgang naar de stap. Dus lange zijde FBM, een overgang naar de stap.
En dan vervolgens korte zijde MCH weer aandraven. Dus korte zijde MCH weer aandraven. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En daarna KXM van hand veranderen. En daarbij een overgang maken naar de stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen. Overgang naar de stap. En na enkele passen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A grote volte en de hals strekken. En vanuit dat halsstrekken tussen A, K, E overgang naar stap. En dan EM van hand veranderen. Korte zijde MCH weer aandraven en de teugels op maat. En dan lange zijde FBM de draf verruimen. Dus lange zijde FBM de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus een overgang naar de linker galop. En dan bij de A eenmaal een grote volte. Korte zijde MCH, een overgang naar draf. En dan FXH van hand veranderen. Dus FXH van hand veranderen. En daarna op de rechterhand voor jezelf een overgang naar de rechter galop. En daarna bij de C eenmaal een grote volte.
Dus bij de C een grote volte. Lange zijde K-E-H, overgang naar draf. Dus lange zijde K-E-H, overgang draf. En dan mogen jullie een overgang maken naar de stap. En dan mogen jullie nog even opstellen op de AC-lijn voor een mooie foto van onze fotograaf Ingrid Truijens. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie proef. Bedankt voor jullie deelname. Aan het einde van deze rubriek maken wij de top 3 bekend die terug mogen komen bij de prijsuitreiking om 11:15. En behoor je niet tot de top 3, zijn de protocollen naar de hand op te halen. En uiteraard leuke goodies gesponsord door onze sponsoren. De volgende 2 combinaties mogen alvast binnenkomen om de baan te verkennen. Good morning to the viewers from abroad. We're currently watching the finals of the Frisian Talent Cup. This is a dressage competition for 3-year-old Frisians. The first group is the mares and the second group the stallions and the geldings. The combinations will be judged today by Bart Baks, Femke Bellon and Monique Peuts. And our head sponsor is Recupat. En we hebben weer 2 nieuwe merries in de baan. Dat zijn Jaakje van Wetterzicht, gereden door Christina Dijkstra. En Jaakje is een jonge Uldrik. En zij is gefokt en in eigendom door G. van Dijkhuizen en M. Griffioen uit Vollega. En we hebben Lopke van der Bijl, gereden door Lisanne Veenje. En Lopke is een jonge Alwin. En zij is gefokt door H.N.O. van der Bijl uit Veenendaal en in eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen. Jullie mogen zo gaan stappen op de linkerhand en dan starten we met jullie proef. Heel veel succes! Mogen jullie overgaan in draf.
En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM, een overgang maken naar de stap. Dus lange zijde FBM, overgang naar de stap. En vervolgens korte zijde MCH, weer aandraven. Dus korte zijde MCH, weer aandraven. FXH, van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH, van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. Je had op de heet staan. Daarna KXM van hand veranderen. KXM van hand veranderen en overgang naar stap. Overgang stap. KXM van hand veranderen en overgang naar stap. En na enkele stappassen weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals laten strekken. Dus bij de A een grote volte en de hals laten strekken. En daarna vanuit het halsstrekken een overgang naar stap en EM van hand veranderen. EM van hand veranderen en een korte zijde MCH, teugels op maat en aandraven. Dus korte zijde MCH, teugels op maat en aandraven. En dan lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen.
En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus voor jezelf een overgang linker galop. En bij de A eenmaal een grote volte. Dus bij de A eenmaal een grote volte. En dan korte zijde MCH, een overgang naar draf. Dus korte zijde MCH, een overgang naar draf. En dan FXH, van hand veranderen. Dus FXH, van hand veranderen. En daarna op de rechterhand een overgang naar de rechtergalop. Dus voor jezelf een overgang rechtergalop. En vervolgens een grote volte bij de C. Lange zijde KEH, overgang naar draf. Dus lange zijde KEH, overgang naar draf. En dan mogen jullie daarna een overgang maken naar de stap. En nog even opstellen op de AC-lijn. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie verrichting. Bedankt voor jullie deelname vandaag. Aan het einde van de rubriek maken wij de top 3 bekend. En hoor je daarbij, dan mag je om 11:15 terugkomen voor de prijsuitreiking. De volgende 2 combinaties mogen alvast de baan komen verkennen. Intussen zijn we halverwege de rubriek Merries. Zoals net al aangegeven worden na de rubriek bekendgemaakt welke 3 combinaties zich terug mogen komen voor de prijsuitreiking. Deze vindt plaats na de clinic die door Jong KFPS georganiseerd wordt met Femke Biljon. In the meantime, we are halfway the group mares, and at the end of the group, the results for the top 3 will be set to our judges, and they will return for the final prize giving after the clinic of the Frisian Talent Cup of Femke Biljon. En we hebben weer 2 nieuwe merries in de baan.
En dat zijn Jara van Dulven, gereden door Demi van Nuys. En Jara is een jonge Alwin. En zij is gefokt door W. van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En een eigendom van Jeffrey en Marianne Mars uit Rapid City in de States. En dan hebben we Lana van Nijmone, gereden door Suzanne Wind. En Lana is een jonge Nane. En zij is gefokt en een eigendom door mevrouw J. Muschlegel uit Drachten. Jullie mogen blijven stappen op de linkerhand. Dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes! Jullie mogen overgaan in draf. Dus een overgang naar draf. En dan bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM een overgang maken naar de stap. Dus lange zijde FBM een overgang naar de stap. Tijdens deze proef graag licht rijden. Dan mogen jullie korte zijde MCH weer aandraven. Dus korte zijde MCH aandraven. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. FXH van hand veranderen en draf verruimen. Bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En daarna KXM van hand veranderen en een overgang naar stap. KXM van hand veranderen, overgang naar stap. En na enkele stappassen weer aandraven. Dus overgang stap en na enkele stappassen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals strekken. Dus A grote volte en de hals strekken. En dan mogen jullie vanuit dat halsstrekken een overgang maken naar de stap. En EM van hand veranderen. Dus EM van hand veranderen. Korte zijde MCH, de teugels op maat maken en aandraven. Dus korte zijde MCH, teugels op maat en aandraven.
En vervolgens lange zijde FBM, de draf verruimen. FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus een overgang naar de linker galop. En bij de A een grote volte. Dus een grote volte bij de A. En dan korte zijde MCH, een overgang naar draf. Dus korte zijde MCH, een overgang naar draf. Dan FXH, van hand veranderen. FXH, van hand veranderen. En op de rechterhand een overgang naar de rechter galop. Een overgang naar de rechter galop. En bij de C een grote volte. Grote volte bij de C. Lange zijde KEH, een overgang naar de draf. Dus lange zijde KEH, een overgang naar de draf. En daarna mogen jullie een overgang maken naar de stap. En zijn we aan het einde gekomen van jullie proef. Stel de paarden nog even op de AC-lijn voor een mooie foto. En in ieder geval bedankt voor jullie deelname. En dan krijgen we zo de laatste 2 merries van vandaag in de baan. En na hun verrichting maken we gelijk de top 3 bekend die terug mogen komen om 11:15 bij de prijsuitreiking. En behoor je niet tot de top 3, dan zijn de protocollen en leuke goodies van onze sponsoren naderhand op te halen. Met de prijsuitreiking zo dadelijk willen we ook graag de fokkers uitnodigen om in de baan te komen. Zij krijgen namelijk een fokkerspremie aangeboden vanuit de organisatie.
Also, the breeders we would like to invite to the arena with the prize-giving ceremony, because we have a special prize for them. Because without any breeders, we don't have any sport horses. So that's why we have that special prize. En we hebben de laatste 2 merries in de baan. Dat is Laliek van de Meijkade, gereden door Jelmer Ketelaar. En Laliek is een jonge Johannes. En zij is gefokt en een eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen. En we hebben Kendra van stal Sipma, gereden door Sandra de Groot. En Kendra is een jonge Alwin. En zij is gefokt en een eigendom van familie Sipma uit Rottum. Jullie mogen gaan stappen op de linkerhand en dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes! Mogen jullie overgaan naar draf en bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM een overgang maken naar de stap. Lange zijde FBM een overgang naar de stap. En dan korte zijde MCH weer aandraven. Dus korte zijde MCH aandraven. En dan FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Bij de A een grote volte. Daarna KXM van hand veranderen en een overgang naar stap. En na enkele stappassen weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen, overgang stap. Na enkele stappassen weer aandraven. En dan HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. Bij de A een grote volte en hals strekken. Dus A grote volte, hals strekken.
En daarna vanuit dat halstrekken een overgang naar stap en EM van hand veranderen. Dus EM van hand veranderen. En dan korte zijde MCH, de teugels op maat maken en aandraven. Lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus voor jezelf een overgang linker galop. En bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. Daarna korte zijde MCH, een overgang naar draf. Dus MCH, overgang draf. En dan FXH, van hand veranderen. En dan mogen jullie op de rechterhand een overgang maken naar de rechtergalop. En bij de C een grote volte. Dus bij de C een grote volte. Dan lange zijde KEH, een overgang naar draf. Dus lange zijde KEH, een overgang naar draf. En dan mogen jullie ook een overgang maken naar de stap. En nog even opstellen op de AC-lijn voor een mooie foto van Ingrid Truijens. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie verrichting. Bedankt voor jullie deelname. Dit waren de laatste merries van vandaag. En wij maken zo direct de balans op. En laten gelijk weten welke 3 merries terug mogen komen bij de prijsuitreiking om 11:15. En hoor je niet bij de top 3, dan zijn aan het einde van de prijsuitreiking de protocollen en leuke goodies op te halen voor de overige deelnemers.
when your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your hand on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. Baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how. Goedemorgen allemaal. Ik kan de top 3 bekendmaken die om 11:15 mogen terugkomen bij de prijsuitreiking. En tot de top 3 in willekeurige volgorde behoren Janneke van de Wikkesliede, gereden door Ingeborg Klooster, Lopke van der Bijl, gereden door Lisanne Veenje, en Jara van Dulven, gereden door Demi van Nuis. Dus ik herhaal nog even: Janneke van de Wikkesliede met Ingeborg Klooster, Lopke van der Bijl met Lisanne Veenje en Jara van Dulven met Demi van Nuis verwachten wij om 11:15 voor de prijsuitreiking. En alvast gefeliciteerd. En dat betekent, dames en heren, dat we een kwartiertje gaan pauzeren. Over een kwartier starten de volgende combinaties in de finale van de Frisian Talent Cup. Dan hebben we de Ruinen en de Hengsten. We willen dat exact om 10 uur laten beginnen. We hebben dus even een korte pauze. Hoe ziet het programma er verder uit na de finale van de Ruinen-Hengsten? We hebben een interessante clinic, daarover zal straks meer verteld worden. Dan hebben we de prijsuitreiking, eerste merries, dan de Hengsten Ruinen. En dan is het nog eens even een paar mooie foto's maken. Dan beginnen we om 11:15 met de tweede bezichtiging Jonge Hengsten, eerste rubriek. 11:15 de eerste groep. En we hebben vandaag 7 groepen totaal. We hebben die eerste bezichtiging vorig jaar gehad. Tweede bezichtiging hier in Leeuwarden. En die tweede bezichtiging is verdeeld over een tweetal dagen. Morgen dan volgen nog een aantal groepen tweede bezichtiging Hengsten. Dus we gaan even pauzeren. Wellicht even een stukje muziek van de firma Koopmans, die hier ook het geluid dit jaar weer verzorgen op de hengstenkeuring van het KFPS. En dan starten we om 10 uur met de Hengsten Ruinen in de finale Frisian Talent Cup 2022-2023.
you move to Miami. She move it like a gypsy. Her body got me tipsy. I should take a step back, fall back. This girl got me feeling risky. She ready for the taking, and I got the motivation. Cause when you see your dance, there's a chance you might not come home from vacation. And if you look, you'll fall in love. She got that ass, she make it clear. She leave you shook, and now you're hooked. The way she dance, She gon' make you move to Miami. She gon' make you move. She gon' make you move to Miami. She gon' make you move. She gon' make you move to Miami. Oh yeah. Zeg ik nee, zeg jij ja. En wil ik gaan slapen, doe jij ineens graag. En oh, zeg ik stop, ga jij toch nog even door. En ik krijg geen gehoor. Oh, stroomt het bier uit de kraan, wil jij naar huis? Zeg ik later we gaan, geef jij niet thuis. Maar dat kan me niet schelen, want jij bent zo. Ik heb je nooit anders gekend en zo. Zou ik jou het liefste houden, je bent zo. Met jou verveel ik me geen moment en oh. Daarvoor doe je echt geen moeite, je bent zo. Ik raak geworden aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. Zal ik jou ooit begrijpen? Ik zou het niet willen, ik hou van je grillen. Jij maakt dat ik nooit een dag niet heb geleefd. Dus verras me maar weer, ook al doet het soms zeer. Er is wit in de mode, draag jij zwart. Weet je het zeker dan nog, volg jij je hart. Iedereen zal zich schamen, maar jij bent zo. Ik heb je nooit anders gekend en zo. Zou ik jou het liefste houden, je bent zo. Met jou verveel ik me geen moment en oh. Daar doe je echt geen moeite, je bent zo. Ik raak geworden aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. En ik wil je echt niet anders. Ook al wil je meer tijd voor jou alleen, toch voel ik me met jou zo samen één. Want ik weet dat je van me houdt. Jij bent zo. Ik heb je nooit anders gekend en zo. Zou ik jou het liefste houden, jij bent zo. Met jou verveel ik me geen moment en oh. Daarom doe je echt geen moeite, je bent zo. Ik raak geworden aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. Jij bent zo. Met jou verveel ik me geen moment en oh. Je bent zo. Ik raak geworden aan je gewend zo. For the record, we never broke up. We just took a 14-year vacation. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. They
said goodbye. He was just a hired hand, working on a dreamy plan to try. Days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town, and she's out running round. She wasn't just another woman, and I couldn't keep from coming on. It's been so long. Oh, and it's a hollow feeling when it comes down to dealing friends. Never ends. Take another shot of courage. Wonder why the right words never come. You just get numb. It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another frame. Nogmaals, hele goedemorgen dames en heren. Welkom op de hengstkeuring van het KFPS, dat dit jaar 144 jaar bestaat. Eindelijk na 2 online jaren weer live. We zijn begonnen met de finale van de Frisian Talent Cup. U zag de 8 beste merries. 3 merries zijn in willekeurige volgorde uitgenodigd voor de prijsuitreiking later in het programma. En we gaan nu door met de rubriek Hengsten Ruinen. Overigens vindt u de paarden in de catalogus terug op pagina 76, 77 en 78. De finalisten Frisian Talent Cup, de Hengsten Ruinen. En we verwachten elk moment de eerste 2 hengsten ruinen in de baan. En ook de hengsten en ruinen zullen per 2 in de baan verschijnen. En na afloop van de rubriek maken wij ook gelijk bekend welke 3 er door mogen naar de prijsuitreiking om 11:15. En inmiddels zijn de eerste 2 paarden in de baan. Dat zijn Koop van der Meersken, gereden door Marieke Okkema-Eppinga. En Koop is een jonge Ulbran. En hij is gefokt in een eigendom van familie Age Okkema uit Siggerswoude. En we hebben Jappeloep van der Meersken, gereden door Harmina Holweda. En Jappeloep is ook een jonge Ulbran. En ook gefokt in een eigendom de familie Age Okkema uit Siggerswoude. Jullie mogen zo gaan stappen op de linkerhand en dan starten we met jullie proef. Heel veel succes!
Mogen jullie overgaan naar draf en bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus een overgang naar draf en bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM, een overgang naar stap. Lange zijde FBM, een overgang naar stap. En daarna korte zijde MCH, weer aandraven. Dus korte zijde MCH, weer aandraven. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En daarna KXM van hand veranderen en een overgang naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen, overgang naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Daarna HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. Bij de A een grote volte en de hals strekken. Dus A een grote volte en de hals strekken. En na de volte een overgang naar stap. Dus na de volte een overgang naar stap. EM van hand veranderen. Daarna allebei op de korte zijde teugels op maat en aandraven. En dan lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En daarna voor jezelf een overgang naar de linker galop. Bij de A een grote volte.
Dus bij de A een grote volte. Korte zijde MCH een overgang naar draf. Dus korte zijde MCH een overgang naar draf. FXH van hand veranderen. En daarna op de rechterhand een overgang naar de rechtergalop. En bij de C een grote volte. Dus bij de C een grote volte. En dan lange zijde KEH een overgang naar draf. Dus lange zijde KEH een overgang naar draf. En dan mogen jullie daarna een overgang maken naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie proef. Bedankt voor jullie deelname. Stel de paarden nog even op de AC-lijn. Dan kan Ingrid Truijens een mooie foto van jullie maken. En dan mogen de volgende 2 paarden de baan alvast komen verkennen. Aan het einde van de rubriek maken we direct de top 3 bekend. Die om 2:15 mogen verschijnen bij de prijsuitreiking. En behoor je niet tot de top 3, dan zijn de protocollen en leuke goodies van onze sponsoren op te halen. Zelfs na die tijd denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Kon ik nog maar bij je zijn? Kon ik nog maar echt een liefde voelen? Ik weet nu wat ze daarmee bedoelen. Toch leek het zo gewoon. Was je nog maar En we hebben weer 2 nieuwe hengsten ruinen in de baan. Dat zijn Kjeld H, gereden door Meerte Pijper. En Kjeld is een jonge Tjebbe. En hij is gefokt door mevrouw S. Hageman, buitenhuis uit Dalfsen. En een eigendom van E. Constant uit Kwaadijk. En dan hebben we nummer 12, Jisse van Hoeven, Wijgelsheim, gereden door Caroline Nefkes. En Jisse is een jonge IJse. En hij is gefokt in een eigendom van mevrouw H. Spithof, Wolthuis uit Schildwolde.
Jullie mogen allebei gaan stappen op de linkerhand. En dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes. Zelfs na die tijd is dit gevoel niet te verdragen. Kon ik maar even naast je staan. Ik wil nog zo naar mij. Mogen jullie overgaan in draf. En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Ik wil je zo graag laten zien dat ik nog voel voor jou. Lange zijde FBM, een overgang naar de stap. Dus lange zijde FBM, een overgang naar de stap. En dan korte zijde MCH, weer aandraven. Dus korte zijde MCH, weer aandraven. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Bij de A een grote volte. En daarna KXM van hand veranderen en een overgang maken naar de stap. En na enkele stappassen weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen, overgang stap. Na enkele stappassen weer aandraven. Daarna HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals laten strekken. HB van hand veranderen. En A, grote volte, hals strekken. En in dat hals strekken een overgang maken naar de stap. En EM van hand veranderen. Dus A, grote volte, hals strekken. En na die volte, tijdens het hals strekken, overgang naar de stap. En EM van hand veranderen.
Dus EM van hand veranderen en daarna de teugels op maat en weer aandraven. Lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. Dan mogen jullie daarna een overgang maken naar de linker galop. Dus voor jezelf een overgang naar de linker galop. En daarna bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En dan korte zijde MCH, een overgang maken naar de draf. Dus korte zijde MCH, een overgang draf. En dan FXH, van hand veranderen. FXH, van hand veranderen. En op de rechterhand voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. Bij de C een grote volte. Dus bij de C een grote volte. En op de lange zijde KEH een overgang naar draf. Lange zijde KEH, overgang naar draf. En dan mogen jullie daarna een overgang maken naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie verrichting. Bedankt voor jullie deelname. Stel de paarden nog even op de AC-lijn. Dan kan onze fotograaf Ingrid Truijens nog een mooie foto maken. En dan verwachten we de volgende 2 combinaties zo in de baan. En na afloop van deze rubriek zullen we in willekeurige volgorde de top 3 bekendmaken, die om 11:15 mogen terugkomen bij de prijsuitreiking. Inmiddels zijn we halverwege de rubriek hengsten en ruinen. Het geeft mij ook weer een goed moment voor de mensen die misschien later zijn binnengekomen vandaag om te vertellen waar we op dit moment naar kijken. We kijken namelijk naar de finale van de Frisian Talent Cup, alweer de 8e editie.
Hoofdsponsor Recupad heeft dit mede mogelijk gemaakt. De juryleden vandaag zijn Bart Baks, Femke Billon en Monique Peuts. En na de rubriek Hengsten en Ruinen zal de top 3 bekend worden gemaakt, ook van deze rubriek. En die worden terugverwacht met de prijsuitreiking na de clinic die door Jong KFPS wordt georganiseerd, aansluitend na deze finale. Deze editie hebben ruim 180 deelnemers zich aangemeld en verdeeld over 4 selectiedagen, hebben verdeeld over het hele land. Er zijn hier om en nabij de 50 tot 60 combinaties geselecteerd voor de instructiedag. En met deze instructiedag zijn de top 8 paarden per rubriek geselecteerd. Voor de deelnemers van de finale van de merries die niet door zijn naar de prijsuitreiking, daarvan liggen de protocollen bij de inrijbaan. Ook hier zijn goodiebags, een zak voer, een voerschep voor jullie klaargelegd. Dus doe je voordeel ervan en veel plezier ermee. En we hebben weer 2 nieuwe combinaties in de baan. Start nummer 13, Jannik van de Hindehoeve, gereden door Leonie Evink. En Jannik is een jonge nane. En hij is gefokt door mevrouw E. Sissing en de Hindehoeve uit Surhuis de Veen. En een eigendom van S. Minkema en mevrouw J. Schreuder uit Friese Paden. Jullie mogen blijven stappen op de linkerhand, dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes! En uiteraard hebben we ook Jasper met Marijke Boelen. En Jasper is een jonge Alwin, gefokt door J. Loepens uit Alteveer en een eigendom van R. Vos uit Waalk en Aalburg. Mogen jullie overgaan in draf? En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM, een overgang naar stap. Dus lange zijde FBM, een overgang naar stap. En dan korte zijde MCH weer aandraven. Dus korte zijde MCH, een overgang naar draf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Bij de A een grote volte.
En daarna KXM van hand veranderen en een overgang naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen, overgang stap. Na enkele stappassen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A een grote volte en de hals laten strekken. En na de volte vanuit het hals strekken een overgang naar stap. En EM van hand veranderen. Dus vanuit het hals strekken, overgang stap. En EM van hand veranderen. EM van hand veranderen en dan korte zijde MCH, de teugels op maat en aandraven. Lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. En bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En dan korte zijde MCH, een overgang naar draf. FXH van hand veranderen. Dus FXH van hand veranderen. En op de rechterhand een overgang naar de rechtergalop. Bij de C een grote volte. Dus bij de C een grote volte. Mogen jullie lange zijde KEH een overgang maken naar de draf. En vervolgens ook een overgang naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie verrichting. Bedankt voor jullie deelname. Stel de paarden nog even op de AC-lijn voor een mooie foto. En dan verwachten we zo de laatste 2 combinaties van deze rubriek in de baan. En aansluitend zullen we dan de top 3 bekendmaken die weer terug mogen komen om 11:15 tijdens de prijsuitreiking.
Take a chance, it might not come around, but it's maybe coming later. Preacher man on my TV says he's got the streets for me, and praise it to the In the arena, the last two combinations of the final of the Frisian Talent Cup. The head sponsor of the Frisian Talent Cup, Recupat, has been able for us to organize this event. The judges today are Bart Baks, Femke Billon and Monique Peuts. And in total, 185 competitors have applied in September, and the best 8 combinations of both groups have been selected for the finals. With a prize-giving ceremony after the clinic organized by Young KFPS, we would also like to invite the breeders of the horses who are selected for the top 3. En we hebben inmiddels de laatste 2 combinaties in de baan. Jaring van Gallinga Staten, gereden door Henny Roffel. En Jaring is een jonge Ulbran. En hij is gefokt door de heer Geert Oosterhaven uit Sum. En een eigendom van Ted Kop Jansen uit Diever. En we hebben Jelke H. gereden door Jacob van der Heijden. En Jelke is een jonge Tjebbe. En hij is gefokt door H. Hettinga uit Blesdijken. En een eigendom van de heer P&M Tank uit Vragender. Jullie mogen blijven stappen op de linkerhand. Dan starten we zo met jullie proef. Heel veel succes! Mogen jullie overgaan in draf? En een slangenvolte bij de A. Slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. En dan lange zijde FBM, een overgang naar stap. Dus lange zijde FBM, een overgang naar stap. En dan korte zijde MCH, weer aandraven. Dus korte zijde MCH, overgang naar draf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen, draf verruimen.
Bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En daarna KXM van hand veranderen en een overgang maken naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen, overgang naar stap en na enkele stappassen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A een grote volte en de hals laten strekken. En daarna vanuit dat halstrekken een overgang naar stap en EM van hand veranderen. Dus vanuit dat halstrekken een overgang naar stap en dan EM van hand veranderen. Korte zijde MCH, de teugels op maat maken en aandraven. Dus korte zijde MCH, de teugels op maat en aandraven. Lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus een overgang naar de linker galop. En bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. Korte zijde MCH, een overgang naar draf. Dus korte zijde MCH, een overgang naar draf. FXH van hand veranderen. FXH van hand veranderen. En op de rechterhand voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. Bij de C een grote volte. Bij de C een grote volte. Lange zijde KEH, overgang naar draf. En dan mogen jullie ook een overgang maken naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie proef.
Stel de paarden nog even op de AC-lijn voor een mooie foto. En bedankt voor jullie verrichting. De jury zal de balans opmaken en dan maken we zo spoedig mogelijk de top 3 bekend die om 11:15 terug mogen komen bij de prijsuitreiking. En behoor je niet tot de top 3, dan zijn je protocollen en de goodies van onze sponsoren op te halen bij de losrijbaan. En de jury heeft de balans opgemaakt en we weten de top 3 voor de hengsten en ruinen. En ik roep ze op in willekeurige volgorde. En zij mogen terugkomen om 11:15 bij de prijsuitreiking. En dat zijn Koop van der Mersken met Marieke Okkema-Eppinga. Jasper met Marijke Boelen. En Jaring van Galliga Staten met Henny Roffel. Jullie mogen terugkomen bij de prijsuitreiking en behoren hiermee tot de top 3 van de Frisian Talent Cup. Alvast gefeliciteerd. Doesn't know he's there.
so over and on, but the heartache lives on inside. Yeah, yeah, but who's the one you're clinging to instead of me tonight? And wherever you're now that I need you, tears on my pillow, wherever you go, God, cry me a river that leads to your ocean. You'll never see me fall apart. The words of a broken heart, it's just emotion taking me over. Caught up in sorrow, lost in the song. De beste 6 paarden zijn bekend voor de prijstrekking finale Frisian Talent Cup later in het programma. We gaan zo dadelijk, dames en heren, naar een interessant moment. Een clinic gegeven door een van de juryleden, Femke Beljon. Georganiseerd door Jong KFPS. Hierbij komen een aantal oud-deelnemers van de Frisian Talent Cup in de baan. Zoals Fenomeen Jersey C, Kroon Sport AAA, nakomeling van Hessel 480, gereden door Tane Visser. En we zien Imre SR, ster AAA van Menne 496, gereden door Bo Oudhoff. Clinic wordt verzorgd door Femke Beljon. Ik zei het, Femke verheerde zo even als een van de juryleden. Samen met Monique Peuts en Bart Baks vormden ze de jury voor de finale van de Frisian Talent Cup. Dames, dank jullie wel voor de komst. Hartstikke leuk dat jullie hier aan mee willen doen. Ze zijn net al even kort voorgesteld. Ik begreep dat Tané, die rijdt nu op de korte zijde bij F, Z1 dressuur rijdt. En dat haar merrie 7 jaar is. En we hebben Bo, die rijdt met een 4-jarige merrie. Klopt dat? Nou, ik geloof dat de prestaties net al even zijn genoemd. We gaan gewoon lekker aan de slag. Het lijkt me leuk om te zien, we hebben net 2 mooie groepen merries, hengsten en ruinen gezien in de finale van de FTC van dit jaar. Die zijn allemaal 3,5, dus deze paarden zijn net iets ouder. Het lijkt me leuk om te kijken naar de ontwikkeling van de paarden en ook een stukje mee te nemen van waar we net op hebben gelet en met wat we hier in de baan zien. Neem even rustig jullie tijd om iets meer ontspanning te krijgen bij de paarden. Zo, ja. Nou, wat mij gelijk opvalt, dit is voor mij het tweede jaar dat ik dit heb gejureerd. Mijn eerste jaar van de Frisian Talent Cup was online vanwege het corona gebeuren. En vorig jaar heb ik het niet gedaan in verband met de geboorte van ons dochtertje. Dus dit is voor mij het tweede jaar. Dus beide paarden heb ik zelf niet gejureerd. Dus ik kijk even rustig wat we in de baan krijgen. Bij Tané zien we natuurlijk een paard met heel veel beweging. Zou hem nog iets meer lucht mogen geven aan de voorkant. Ja, probeer hem nog ietsje meer van je hand af te rijden. Het paard met heel veel lossigheid, heel veel techniek. Zo ja, maar geef hem steeds lucht aan de voorkant, zodat hij ook echt met zijn neus eruit kan. Zodat hij over die hele bovenlijn door zijn lijf kan blijven bewegen. Zo ja, neusje mooi naar voren eruit. Ja, super. Zo ja, nou neem rustig wat oefeningen mee wat je graag wil laten zien, zo in de draf. Het is denk ik het handigste als we de gangen een beetje gelijk houden. Voor Bo, ik zie een heel mooi groot paard, mooi type. Geef hem ook iets meer lucht aan de voorkant, is soms wat lastig natuurlijk met de spanning. Zo ja, goed zo. Ja, super. Ja, en als het makkelijker is om licht te rijden, Bo, is dat ook prima hoor. Maar kijk wat voor jezelf prettig is
En hoe je het paard de meest positieve ervaring kan geven in deze ambiance, want het is natuurlijk best veel. Zo ja. Bo, probeer ietsje meer te gaan schakelen in die draf. Want je paard loopt eigenlijk heel makkelijk, maar zou iets meer met de schoft omhoog. Probeer het neusje er mooi voor te houden. Beter een beetje over de teugel. En dan zorgen dat ze bovenin nagevelijk wordt. Want ze mag graag een beetje zo naar je hand toe zoeken. Zo, ja, dus steeds weer 2 handen naar voren, naar boven. Dat je hem echt lucht geeft aan die voorkant. Ja, dat hij mooi open blijft. Zodat hij echt met de schoft naar boven kan gaan bewegen. Goed, Tané. Mooi weer lucht geven aan die voorkant. En let op dat je niet met je benen opzij gaat duwen. Maar dat je een keer aangeeft en dan weer loslaat. Zo, ja, dat hij ook door het lijf kan doorgeven in die beweging. En dat hij niet te veel aan je been blijft hangen. Zo ja, en weer lucht en weer makkelijk. Super. Wat je bij Tané heel mooi ziet is dat hij constant dezelfde techniek heeft in het draven. Dus dat hij heel mooi van achter naar voren door blijft geven. Hij zou nog iets meer lucht mogen hebben aan de voorkant. Dus ook een stukje spanning. Maar zorg dat je hem steeds van die hand af blijft rijden. Ook in die schouderbinnenwaarts daar ietsje meer geven. Dat je echt die lengtebuiging om je linkerbeen kan krijgen in plaats van aan je linkerhand. Zo ja, dus steeds geven en lucht aan de voorkant. Zodat hij van achter naar voren door kan blijven bewegen. Ja, mooi. En weer geven. Goed. Super. Bo, ik weet niet hoe ver jij in de africhting bent. Ik zie hier L1 staan. Dus als jij ook een keer een pasje wijken mee wil pakken. Ja, goed zo. Misschien dat hij ietsje meer gaat ontspannen als je hem wat oefeningetjes mee gaat geven. Goed zo. Ja, super. Bo, let goed op dat je je been lang blijft maken. Dat je hem niet te veel met je hakken blijft aanduwen. Zo, ja. Goed zo. Even een keer simpel een pasje wijken meepakken. Ja, mooi Tané. Iets meer buitenteugel, iets minder binnenhand. Ja, geef hem nog iets meer lucht aan de voorkant. Doe het zo meteen de volgende lange zijde nog een keer. Dus aan je buitenteugel die schouder naar binnen. En je binnenhand mooi geven. Zodat hij echt door het lijf kan door blijven bewegen. Ja, ja, dit is beter. Goed. En weer mooi die neus eruit. 2 handen naar voren, naar boven. Goed zo, Bo. Zo, ja. Ja, en weer die neus ervoor, ook in dat in dat wijken. Loopt hij iets te veel van je af. Nog 1 keer doorwenden, Bo. En dan zou ik een kleine schakeling terugmaken, halverwege. Dat je hem even een pasje laat wachten, dat het wijken echt van jou is. Dat hij het niet te veel van je overneemt. Dus doe je nog 1 keer wenden zo bij C. Laat je hem een pasje wijken en dan tussendoor even een beetje in etappes verdelen, een pasje rechtuit. Ietsje opvangen dat ze mooi gesloten blijft en van daaruit weer verder met het wijken. Ja, super. En nou rechtuit, even laten wachten. Buitenteugel, buitenbeen. Ja, dat is veel beter. Goed gereden. Even een keer hand veranderen, Bo. Pak je datzelfde nog een keer op de linkerhand. Dus pasje wijken voor je linkerbeen. Zag Tané net al even een pasje appiëren. Goed zo. Zo, ja. Steeds weer ontspannen in die armen. Hou die neus er mooi voor. Ja, en hier hetzelfde. Even een pasje zijwaarts en dan iets. En nu even laten wachten. Buitenteugel, buitenbeen. Ietsje meer gesloten en dan pas weer verder opzij. Dat hij echt vanuit het achterbeen door blijft bewegen. Dat hij voorwaarts, zijwaarts gaat en dat hij niet te loperig wordt daar. Goed zo, keurig. Iets meer buitenteugel, Bo. Ja, goed zo. Goed. Zo, ja, Bo, ga je zo meteen even licht rijden rond je hals trekken. Kijken of je daar iets kan laten ontspannen. Tané zo meteen nog een keer een stukje appiëren naar de andere kant. Goed zo. Ja, steeds weer lucht. En Tané, probeer je lijn mooi lang te maken. Goed zo. Hele goede stap, Bo. Mooi. Zo, ja, lange lijn naar voren, opzij. Ja, binnenhand geven. Iets meer met je linkerbeen naar voren rijden, dat hij nog meer kan rekken. Dat hij echt vanuit die schouder blijft komen. Zo, ja. En weer achter die hand aanrijden daar. Goed. Heel goed, Bo. Ziet er goed uit zo. Ja, mooi. En dan die voorhand echt uitleggen naar rechts dan. Nee, dat je achter die voorhand aanrijdt. Ja, goed. Zo, ja. Probeer een beetje diagonaal te pakken, dat je een lange lijn maakt naar voren opzij. En als je merkt dat ze te veel zijwaarts gaat of die achterhand wat voorgooit, dat je die voorhand wat meer kan uitleggen. Dus nu even je lijn volgen met alleen de voorhand, alsof je een diagonaal doet. En dan pas weer, ja, exact, goed. En dan pas weer zijwaarts.
Want anders gaat hij eigenlijk te veel zijwaarts en komt hij niet meer door het lijf naar voren. Goed zo, nog 1 keer hetzelfde naar rechts. Dus een lange lijn naar voren opzij. Ja, mooi die voorhand uitleggen naar rechts, dat ze daar achteraan kan lopen. Goed, super. Pakken we zo meteen even een keer galopje mee. Bo, zie je dat zitten om dat tegelijk te doen of wil je het liever even gescheiden houden? Gaat wel lukken? Oké, dan beginnen we even op de linkerhand. Zo, oh ja. Klein beetje schouder voordenken, Tané. Ietsje meer buitenteugel, ietsje minder binnenkant. Kijken of je hem iets naar rechts kan stellen daar. Dat je de schouders recht voor de achterhand hebt of licht schouder voor. Dus dat mag graag een beetje zo omkrullen. Zo, ja. Ja, ietsje meer lucht. Ja, goed zo. Want het is natuurlijk een paard met heel veel beweging. Maar het heeft snel de neiging om dan te veel te gaan doen. Waardoor ze het moeilijker kan verwerken in die bovenlijn. Zo, ja, dus zorg dat hij iedere keer door het lijf blijft bewegen. En dat hij naar die hand toe blijft lopen. Ja, makkelijk in je handbo. Ietsje door links. Zo, ja, even kort insturen en weer lucht geven. Buitenkant begrenzen. Zo, ja. Hola. Goed zo. Ja, neem rustig je tijd. Goed zo. Goed gereden. Zo, ja. Blijf schouder voordenken, Tané. Goed zo. Bo, blijf gerust op de volte als dat voor jou beter voelt. Je ziet bij het paard van Bo heel veel afdruk, heel veel sprong. Maar hij heeft nog iets moeite om dat in zijn hele lichaam te verwerken. En er komt natuurlijk de spanning nog bij. Dus zorg gewoon dat het vooral een goede ervaring is voor dit paard. De kwaliteit is er zeker. Maar je moet gewoon zorgen dat hij in de rust en de ontspanning hier doorheen kan werken. Keurig, goed zo. Tané, probeer jij, oh ik wou net zeggen inderdaad, even wat schakelingen te rijden in die galop. Nog 1 keertje even weer aanspringen links. Dat je een paar keer sluit alsof je wil stappen. Zo ja, want bij haar zie je dan ook in die overgang en in dat schakelen dat ze nog iets te veel van je af wil lopen. Dus probeer hem kort opvangen, ietsje zachter maken aan die voorkant. Ja, iets meer buitenteugel en een klein beetje zakken aan die voorkant. Dat ze echt over de rug blijft galopperen. Zo ja, zacht maken. Goed zo. En dan weer even eruit. Klein beetje meer naar voren laten galopperen. Zo ja. Ja, goed zo. Blijf een beetje schouder voordenken, want ze heeft de neiging om dat binnenachterbeen wat binnen door te zetten. Zo, en dan pak je een keer een volte daar bij C en dan ga je hem nog een keertje sluiten. Zo, ja, maar blijf hem zacht maken aan de voorkant, dat ze door het lijf blijft galopperen. Ja, goed zo. Kijk of je ietsje verder kan doorsluiten, puur een stukje krachttraining. Zo, ja, goed zo. En weer rustig eruit. Iets meer buitenkant, iets minder binnenteugel. Want ze wil al graag om je linkerbeen heen krullen. Dus hoe meer stelling je links neemt, hoe meer de schouders naar rechts zullen vouwen. Dus zorg dat je goed die buitenteugel eraan hebt. En die binnenhand ontspannen. Zo, ja. Goed zo. Ja, goed zo. En probeer echt de voorhand erin te houden. En niet te veel de achterhand te draaien. Zo, ja, dan maak je rustig je volte weer wat groter en dan probeer je de achterhand wat naar buiten te wijken. Dus je wilt het binnenachterbeen onder de massa in plaats van dat ze hem binnen doorzet. Ja, goed zo. Goed je buitenteugel begrenzen. Ja, ietsje losser maken op die rechterkant. Zo, en dan laat je hem weer rustig eruit. Dus zo meteen rustig terug naar draf, Tané, en even een keer van hand veranderen. En dan werken jullie zo voor jezelf door naar een galopje op de rechterhand. Goed zo, Bo. Ja. Oh, hij moet even mesten. Ja, heel goed, Bo. Blijf mooi makkelijk in die hand. En neem je tijd voor die overgangen. Goed zo. Ja, geeft niks dat hij er daar wat uitklimt. Probeer hem daarna weer mooi zacht te maken en steeds weer lucht te geven aan de voorkant. Want ze heeft het liefst dat jij het van haar overneemt. Dat je hem steeds weer even opvangt en weer lucht geeft. Ja, goed zo. Super. Ja, heel goed. Kijken waar je naartoe wil. Buitenteugel, buitenbeen.
Zorg dat je echt meedraait met je bovenlichaam. Dat je kijkt waar je naartoe wil. Zo, ja. Goed zo. Super, heel goed. Tané zometeen ook nog even galopje op de rechterkant. Heel goed, Bo. Ja. Iets meer geven, die binnenhand. Nou, wat leuk is om te zien is dat we natuurlijk net ook 2 keer 8 heel verschillende paarden hebben gezien. En ook het niveau of zeg maar, hoe ver ze afgericht zijn is natuurlijk ook verschillend. Wanneer ze zijn gestart en hoeveel natuurlijke aanleg ze hebben. En we hebben geprobeerd om te kijken naar het schakelvermogen, maar ook de kwaliteit van de 3 basisgangen. Die wegen in de beoordeling ook dubbel. Dus de stap, draf en galop tellen allemaal 2 keer. En verder kijken we naar de impuls, souplesse, de overgangen en de verruimingen. En dan gaat het echt niet om dat ze een perfecte middendraf laten zien. En het is ook helemaal niet erg als een 3- of 4-jarig paard een keer in de verkeerde galop aanspringt. Maar je probeert het gewoon allemaal tegen elkaar af te wegen. Ietsje lucht geven weer daar en een klein beetje laten zakken. Ja, goed zo. Dat hij echt mooi door het lijf kan blijven doorgeven. Want dat is voor dit paard echt een aandachtspunt. Qua kwaliteit van beweging en techniek heeft hij heel veel. Maar ze moet het leren doseren. Dit is een heel mooi stukje. Super. Dus dat hebben we in de competitie ook geprobeerd mee te nemen. Zowel tijdens de selectiedagen als de instructiedag in de halve finale. En ook vandaag in de finale weer. En tuurlijk speelt soms de spanning ook parten. Dit is natuurlijk een hele andere ambiance dan de andere dagen. Maar het moet vooral een heel leerzaam traject zijn voor de paarden en ook de ruiters. Goed zo. Kijk, je ziet het paard van Bo ook een hele mooie ruime stap. Het is nog wat zoekerig in de aanleuning, maar het is natuurlijk ook een groot paard die echt moet leren om zijn lichaam bij elkaar te brengen. En dat zie je eigenlijk in alle 3 de gangen nog terug. Zeker in basis kwaliteit van bewegen. Maar zal gewoon wat tijd nodig hebben om daar echt rust en balans in te vinden. En nou, wat ik al aangaf bij Tané, paard met veel beweging. Maar kijken of je daar nog iets meer rust en lossigheid. Het is een heel mooi stukje. Dat hij daar echt naar die ontspanning toe gaat werken. Nou, dames, hartstikke bedankt voor het voorstellen. Ik hoop dat jullie er wat aan hebben gehad. En ik denk dat jullie paarden in ieder geval ook hier weer een positieve ervaring hebben kunnen geven. En Jong KVPS, bedankt voor de uitnodiging. En heel veel succes allemaal. En bedankt Grand Prix Amazone Femke Beljon en de jurylid van de Frisian Talent Cup. Ja, applausje is op zijn plaats. 2 geweldige paarden die we kennen uit het verleden van de Frisian Talent Cup. U zag de 4-jarige Imre SR, ster AAA van Menne 496 met Bo Oudhoff. En de andere merrie Jersey C, Kroonsport AAA, verdiende AAA-status in de dressuur, aangespannen en in het Menne, gereden door Tané Visser. Geef ze nog een applausje mee, dames en heren, op weg naar de uitgang, zou ik zeggen. Jersey C, een fenomeen uit fokkerij van de familie Cent uit Netterden, die vorig jaar gehuldigd zijn als fokkers van het jaar bij het KFPS. Piste wordt gereed gemaakt voor de prijsuitreiking van de finale Frisian Talent Cup. Even een stukje muziek van de firma Koopmans. Tell me why
fire, the one desire you are. Don't wanna hear you say nothing, nothing but a mistake. I never wanna hear you say, I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heart. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say, I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heart. Ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say, I want it that way. 'Cause I want it that way. Do you remember when it was last September? Love was changing the minds, tender, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing in the key that souls are singing as we danced in the night. Remember how the stars stole the night away. My thoughts are with you, holding hands with your heart to see you. Only blue dark love. Remember how we knew love was here to stay. Now December found a love we shared in September. Only blue dark love. Remember true love we shared today. Some bell was ringing, our hearts were singing. Do you remember never a cloudy day? Zo dadelijk, dames en heren, de prijsstrijking van de Frisian Talent Cup. We kennen de 3 beste merries, we kennen de 3 beste hengsten ruinen. Weten alleen nog niet de volgorde. Dus dat worden nog even spannende momenten zo dadelijk hier in de baan. Mooie prijsstrijking met vele prijzen. En ook fokkers worden betrokken bij de prijsuitreiking. En dan kijk ik al even vooruit. 12:15 hebben we de eerste groep jonge hengsten. De tweede bezichtiging van de jonge hengsten. Rubriek 1 begint 12:15. Tussendoor zal er dus een korte pauze zijn. I won't feel blue like I always do. 'Cause somewhere in the crowd there's
Het moment is daar. We gaan beginnen met de prijsuitreiking. En ik wil graag de eerste 3 combinaties terugzien in de baan. Ik wil ook even dit moment aangrijpen om onze sponsoren nogmaals te bedanken. Onze hoofdsponsor Recupad, maar ook de wedstrijdsponsoren van vandaag. De juryleden die vandaag niet aanwezig zijn, maar wel deelgenomen hebben tijdens de selectiedagen en de instructiedag. Jorik Smit, Kim Jacobi en Herge van Hal. Ook zij wil ik even bedanken voor hun bijdrage. En dan ga ik zo dadelijk het woord geven aan Monique Buits. Zij zal in eerste instantie de nummer 3 bekendmaken. Daarna gaan we verder met de toelichting van de nummers 2 en de nummer 1. En dan, als dat gereed is, mag iedereen opstellen. En wil ik ook de fokkers en eigenaren vragen om dan in de baan te komen. Ik geef het woord aan Monique. Ja, dankjewel. Wij hebben hier met z'n drieën als juryleden, maar ik denk u ook als publiek enorm genoten vanochtend. Wij hebben echt, als we het over deze merries hebben, kwaliteitsvolle paarden in de ring gehad. Je zag, sommigen hadden ietsje last van spanning, maar de ruiters en Amazones konden dat eigenlijk heel mooi en heel snel weer oplossen. En we hebben echt met plezier kunnen jureren. En nu zien we een spannend moment. Hè. Natuurlijk de eerste 3 paarden staan hier in de ring. Dat zijn voor ons alle 3 paarden die echt een goede toekomst voor zich hebben. Die kwaliteit laten zien, zich fijn laten rijden. En vandaar dat deze hier aanwezig zijn. Nummer 3 is voor ons een paard wat veel kwaliteit heeft in de draf en de galop. De stap mag voor ons nog een fractie actiever blijven. Maar ze liet zich fijn rijden door de Amazone. En als het dan nog iets meer aan kracht gaat winnen en de hele verrichting nog een fractie constanter wordt, dan kunnen de punten nog meer omhoog. En dat is nummer 3, Lopke van der Bijl met Lisanne Veentje. Gefeliciteerd. Ja, dan krijgen we nummer 1 en 2. Daar zat van ons het verschil eigenlijk in de constante verrichting. Het zijn beide paarden die echt fijn bewegen, heel mooi en zich fijn laten bewerken. Maar voor ons was het verschil, de verrichting van nummer 1. Die paard, Merrie, bleef zo fijn in balans, had zoveel zelfhouding en techniek. Met een heel actief achterbeen, wat steeds weer bleef doorkomen. De nummer 2 is een heel correct bewegend paard, die heel goed in de stap en de draf was, maar in de galop nog een beetje aan kracht kan winnen en met name het verschil in de overgangen en verruimingen nog meer en duidelijker kan laten tonen. Daarom is voor ons nummer 2 geworden Janneke van der Wilderschiede met Ingeborg Klooster en de winnares Jora van Dulven met Demi van Nuis. Zo, misschien kunnen deze paarden zich even opstellen. And I just want to say that we, the judges, enjoyed these 3 horses. We saw here very nice horses with good quality. For us was the winner the most horse with the same attitude and movement going in all the 3 paces. That's for us the big differences. That's why she is the winner. Congratulations.
De fokkers-eigenaren mogen in de baan verschijnen en dan gaan we over tot het uitreiken van de diverse prijzen. Dus fokker-eigenaren in de baan. Dan kan Ingrid Truijs een aantal mooie foto's van jullie schieten van dit natuurlijk het onvergetelijk moment. Mooie derde plaats voor Lopke van der Bijl, Alwin Maldoortsen. Gefokt bij H.J. en O. van der Bijl in Veenendaal. W.E. Lokhorst, Edeveen, eigenaar. Op plaats nummer 2 Janneke van de Wickersliede van Menne 496 maal Meeuwis 438. Fokker-eigenares mevrouw Stephanie Dietrich uit Mainitz-Hagen. Gereden door Ingeborg Klooster. En de winnende combinatie Jara van Dulven van Alwin 469 maal Jasper 366. Gefokt door mevrouw W.P.H. van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Jeffrey en Marianne Mars, the onus. Zoals Sven niet al zei, een moment om niet te vergeten. Wanneer je paard hier staat in de top 3 van de finale Frisian Talent Cup. Dan heb je het supergoed gedaan. Mooie kampioenschap, omgangen. Jara van Dulven wint hier de finale Frisian Talent Cup bij de Merries. Nou, mooie plaatjes. Daar kun je als fokeigenaar bijzonder trots op zijn. Meteen alweer zo'n mooi kippenvelmoment aan het begin van de KFPS Hengstenkeuring. Met paarden voor de toekomst. Kampioen van de Frisian Talent Cup 2022-2023 is Jara van Dulven, een afstamming van Alwin, gefokt door mevrouw Tilburg en in eigendom van Jeffrey en Marie-Anne. De fokkers-eigenaren mogen weer uit de baan en dan geven we Demi van Huis. Jij mag de ereronde starten. En daar kunnen we natuurlijk een goed muziekje voor gebruiken. Drie geweldige paarden, superjong nog. Kampioene Jara van Dulven met Demi van Huis. En dan klappen we nog even mee, dames en heren. Ook deze paarden moeten het applaus kunnen verdragen voor de toekomst. Breng die handen nog een keer op elkaar.
Mooie tweede plaats voor Janneke van de Wickerslieden met Ingeborg Klooster. En derde Lopke van der Bijl, Lisanne Veenje. The winner today, the champion today, ladies and gentlemen, the number 5, Yara van Dulven. Iedereen nogmaals van harte gefeliciteerd met deze geweldige prijs en een prachtige verrichting. De top 3 van de hengsten en ruinen worden verwacht in de baan. In de baan mogen komen de top 3 van de hengsten en ruinen. We zien hier Koop van der Mersken, een afstamming van Ulbran, is voorgesteld door Marieke Okkema-Eppinga. En Koop is gefokt en in eigendom van familie Ager-Okkema uit Siggerswoude. Koop heeft reeds een triple A-score behaald in de ABFP-test. De tweede combinatie is Jasper, een sterhengst van de hengst Alwin, gereden door Marijke Poelen, gefokt door J-lopers en in eigendom van Ervos. En tot slot de derde combinatie, Jaring van Galinga-Staten, ook een sterhengst met een dubbel A-predicaat, gereden door Henny Roffel. Jaring is een afstamming van de hengst Ulbran, is gefokt door de heer Geert Oosterhaven en in eigendom van Ted Kopjansen. Eigenaren en fokkers graag gereed zijn, zodat jullie zo dadelijk in de baan kunnen. Ik geef het woord aan Monique en zij zal een toelichting gaan geven op wie er op welke plaats geëindigd is. Ja, dankjewel. Ja, dit zijn de hengsten en ruinen. Het viel ons op dat de hengsten toch in het begin eigenlijk wel het allemaal even een stukje spannend vonden. Maar ze hadden eigenlijk de hele rubriek hadden goede ruiters en Amazonen die dat weer in goede banen konden leiden. We hebben echt genoten van alle 8 paarden. Er zijn echt paarden met veel kwaliteit die zich goed lieten bewerken. En ik denk dat we hier ook de beste 3 paarden in de baan terugzien. Hier rustig stappen voor een spannend moment. Daarom gaan we eigenlijk ook even over. Het verschil tussen nummer 2 en 3 was in verhouding vrij klein. Nummer 3 die viel bij ons op met name in de galop. De galop was erg mooi qua sprong en in balans. En daarbij maakte hij een hele mooie houding. Het verschil zat hem een klein beetje in de draf, daar hij wel veel techniek en afdruk toonde, maar af en toe daar nog een fractie gelijkmatiger mocht zijn en nog iets mooier qua houding mocht blijven. En daarom is nummer 3 geworden Jasper met Marijke Boelens. Gefeliciteerd. Dan is het verschil tussen 1 en 2 is qua punten misschien ietsje meer. Maar bij ons was het verschil eigenlijk, het waren 2 hele fijne paarden. Die allebei erg lichtvoetig en heel gemakkelijk bewegen.
Maar bij ons zat het grote verschil met name in de overgangen en de verruimingen. Dat kon bij paard nummer 2, liet hij dat correct zien. Maar paard nummer, de winnaar, die viel bij ons echt op dat hij al heel veel kon verruimen, heel veel schakelvermogen had. En ook eigenlijk de hele verrichting heel constant mooi in de aanleuning blijft en heel veel harmonie en gefocust op zijn Amazone. Dat was bij nummer 2, er was nog wat groenig en dan met name in het stukje stap, daar kon hij nog een klein beetje aan winst winnen. Maar niettemin 2 hele fijne paarden. Nummer 2 is geworden Kop van de Mersken met Marieke Okkema. En de winnares van vandaag, Jaris van Gallenstaten met Henny Roffel. Gefeliciteerd. Yes, we saw here very 3 nice stallions and gelding. For us was the winner the horse with the most talent and the most direct movement. He shows a lot of quality in the collection, the gatements, and going forward and going collected back with the same stand. And number 2 did also a little bit the same, but the difference was there that he get more developed in the walk and in the total presentations. But very nice, talented horses. Congratulations. Fokkers-eigenaren, jullie zijn uitgenodigd om naar jullie paard toe te gaan, zodat dit memorabele moment kan worden vastgelegd en jullie paarden en Amazones ook kunnen feliciteren. Het moment van de Fokkers-eigenaren. De top 3 in de finale Frisian Talent Cup ruine hengsten. Een mooie derde plaats voor Jasper, de zoon van Alwin Maalpier. Gefokt bij J. Lopers in Alteveer. Eigenaren R.J. Vos, Wijk en Aalburg. Gereden door Marijke Boelen. Op plaats nummer 2 Kop van de Mersken, zoon van Ulbra. Aan de merrie van Challe 454, fokker-eigenaar familie Aange Okkema, Sieriswoude met Marieke Okkema Eppinga in het zadel. En op de eerste plaats nummer 15, Jaring van Galinga Staten. Ook een zoon van Ulbra. Aan de merrie van de Challe 454, gefokt door Geert Oosterhaven. En eigenaar Ted Kop Jansen uit Diever. Na de overwinning gereden door Henny Roffel. Hulde van het team van de Frisian Talent Cup onder leiding van Wendy van der Veen. Hulde ook van onze juryleden van vandaag. Ongetwijfeld mooie woorden richting de nummers 1, 2 en 3 in deze finale. Monique Peurts feliciteert, Bart Baks feliciteert, Femke Wiljon feliciteert. Zij vormden de jury vandaag hier in de finale in Ljouwert. Een stralende Henny Roffel. Geweldig paard, Jaring. Van de jaargang 2019. Paarden met veel kwaliteit, met veel toekomst.
De protocollen van de deelnemers die hier nu niet in de baan zijn, maar die wel deel hebben genomen aan de finale, die zijn te vinden in de inrijbaan. Daar staan ook een aantal prijzen die beschikbaar zijn gesteld door onze sponsoren. Wat dan ook een hele mooie prijs is die voor alle finalisten geldt, is een clinic bij Monique Peut. Vandaag jurylid, dus die ziet jullie graag terug op 20 januari. Schrijf het in jullie agenda. Het is mooi om dan te zien hoe ze zich verder ontwikkelen. Henny, aan jou de eer om de ereronde te gaan doen. We zien je daarna graag weer terug met Deken om nog een laatste ereronde met de kampioen Merries. Applaus! De winnaar, Jaring van Galinga Staten met Henny Roffel. Tweede plaats voor Kop van de Mersken, Marieke Okkema Eppinga. En een mooie derde plaats voor Jasper met Marijke Boeden. Hier is de winnaar nog een keer, dames en heren. Kijk even of hij het aan kan. Breng die handen nog een keer op elkaar. Wat een paard, wat een winnaar. Jaring van Galinga Staten. Maar u ziet het, 3 geweldige paarden. Nog één laatste ronde en dan verwachten we beide kampioenen weer terug in de baan voor een allerlaatste ereronde. En dat zijn dan Jara en Jaring. Beide kampioenen keren nog een keer terug. De Frisian Talent Cup kampioenen van de editie 2022 en 2023 zijn bekend. Jara van Dulven en Ster-Merrie van Hengst Alwin, gereden door Demi van Nuys. En Jaring van Galinga Staten, een Ster AA Hengst van de Ulbran, gereden door Henny Roffel. We wachten even tot de laatste rondes gedaan kunnen worden. Met Deken, gesponsord door het KFPS. En zoals aangegeven, de Frisian Talent Cup wordt mogelijk gemaakt door onze hoofdsponsor Recupad.
Ja, en wat ons betreft mogen ze nu binnenkomen. De kampioenen Jara van Dulven met Demi van Huis en Jaring van Galinga-Staten met Henny Roffel worden binnenverwacht. Mooi slot aan deze finale Frisian Talent Cup 2022-2023 met de 2 toppers gezamenlijk in de baan. En daar zijn ze. Jara van Dulven. Jaring van Galinga-Staten. Applaus voor de Frisian Talent Cup kampioenen Jara en... Een verzoek van de fotograaf. Probeer naast elkaar te rijden. En degene die aan de buitenzijde is iets verder naar voren dan degene die aan de binnenzijde rijdt. En dan komen ze voorbij, Jara en Jaring, met z'n tweeën. Ah, dit is mooi, met z'n tweeën naast elkaar. Zo jong nog. En dan al kampioen zijn. En jullie mogen nog 1 keer opstellen op de AC-lijn. En daarmee ronden we deze editie van de Frisian Talent Cup, deze prachtige kampioenen, ook af. De lint aangangen, de sjerpen omgangen, de deken op. 2 ware kampioenen. Jara van Dulven en Jaring van Galinga-Staten. Met natuurlijk 2 geweldige Amazones, Demi van Nuis. En uiteraard ook Henny Roffel. Het slot, dames en heren, van de finale Frisian Talent Cup hier in Leeuwarden. Even tijd voor de fotografen om dat vast te leggen. Nou, kijk eens. Sport verboden. Mooi. Bedankt. Jullie worden nogmaals gefeliciteerd. En daarmee ronden we de finale af.
Laatste ronde stel ik voor met muziek, dames en heren. Ze zijn nog super jong, maar even kijken hoe ze reageren. Anders nog één keer die handen op elkaar, want hier hebben we naartoe gewerkt. De finale 2022-2023 zit erop. Dit zijn de kampioenen. Mooi. Dank aan het hele team onder leiding van Wendy van der Veen. Bedankt Gerarda van Harte, Jenske van Drunen, Frederik Verhaar en Rianne Wenning. Top voor elkaar. Juryleden waren al dank gezegd. We gaan de pauzeren tot 11:15. Dan hebben we de tweede bezichtiging. Jonge hengsten, eerste rubriek. Hokema, de eigenaar, stiert in het midden. Eigenaar van Tjalle, kampioen van verleden dier, Johannes Fjouwer, 8 Fjouwer en hij had weer een ijzer in vuur. Het zou misschien wel wat een pleister op een woenen wezen van Johannes, die er eigenlijk toch wat onverwachts uitgestuurd waren. Hè? Ja. Ja, daar hier er een beetje op rekken, hij had er duidelijk aan, jongen. Ja, bij Jimmy Bient onder oren. Hij had nog net uit balans geweest. Ja, toch heel knap wat die hier snel heeft. Hè? Eigenlijk een foutloze ronde. En dan ik nog zo mooi in het front. Daar komt wat moois aan, hè? We krijgen nu Marcus in de ring. Sprankeljunt, juist. En Nana. Ja. Mij het afsluiten. Ja. En dan zou het opvallend wezen dat de reservekampioen jongen Hiest nou de beide voorgaande verslag. Ja. Maar we zullen zien. Hij ringt je toch heel best. Hier heeft Tjalla wel een serieuze concurrent op. Het zou wel heel opvallend wezen. Maar dat zullen we dus twakjes storken wisselen. Ja, maar het kan. Maar dat is hier mooi. En dan denken wij dat Tjalla misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Paard met ras, uitstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een hele mooie kampioen. Tjalle, Fjouwer, 4 Fjouwer, 2 keer reservekampioen. Maar nu pakt er de titel. Reservekampioen. Ik heb dan een beetje aangekondigd, dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid en een moderne hengst, mooi lang voorbeen erin, die opwaarts gebouwd is. En die daar ik nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen, Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat weer een beetje van ja of nee. Maar in ieder geval is Tjalle helemaal verschillend kampioen dit hier. En uiteindelijk, vooral in de finale,
te zien. Ja. Het is voor het tweede jaar achter elkaar de winnaar van de Frieske Hiestekung, Lokwenske. Ja, dankjewel. Het is voor ons super emotioneel. Het is onze eerste hengst die we toen op stal kregen. En ik ga altijd in de lood. Elke keer 12 strijken reserve. Wat toen de knoppen draait. Ja, gewoon meer het verstand broekt. Komt dit eruit? Ja, is geweldig. Dat is net te begrijpen wat het van mij doet. Dat is echt geweldig. Het kampioenslint sneuvelt al. Het vliegt eraan. Ze gaan eens nog net zitten. Hey. We kunnen taken hier beter steen plakken. Erin smitten. Meeuwis. Ja. Je moet even zien. Balans, Fine en Ziekje. Hij rent nou toch weer heel best. Moest even op gang komen, maar ja, nou is het weer even mis. Ik denk net dat dit voor de mannen bij de voor het kampioenschap. Ik gun het hem van harte, maar ik denk dat er correct te kwijt komt. Hier achter u staat een enorme ploeg fans. Die zit er al een hulpskoft. Die binnen net meer stil te krijgen. Die rekken er haast op dat die wind loopt. Begint goed. Bloed nog steeds. Wel in cadans in deze gekkenboel. Ja, maar de flip staan nog Henk, hè? Nou springt er even eruit. En moet er het nou weer oppakken. En dat doet het correct mooi voor de jury. Ja. Nou kon ik hem achter Spieter nog net goed beoordelen, want de ronde ondruwer. Albert Lux in dit geval die ronde krijgt voor. Ja, ik moet het nog zien dat er het oprijdt. Krijgen we nog eerst Nana. De enige die er vorig jaar ook bij wie in de finale. Knap, ja. Ik en hinder mijn talent wat we in de komende jaren denk ik nog wel wat van verwacht zieken. Hè? Ja, want hij is nog jong. Het is pas in het tweede jaar. Ja. Ja. Tjalling moest hem net meer deel te zetten. Dat heeft er nou gezongen. Het gaat er nou om wat letter je nou in deze laatste drafronde nog even zien. En toen zeiden ze, krijgen al de Hulle-Vips die het nou heeft. Ja. Hulle-Vip-tribune. Zelfde loco-commissaris. Nou. Mooi in cadans. Zijn daar op een kwarte zijde dat het volhouden kan. Ja, toch wel heel expressief. Van voren mijn namen. Jongen, wat een actie. Achter ik goed ontreden. Maar ik zet me hield op Jurre. Heel rom en voldwaande, super. En vooral van voren. Saline gaat zo lekker. Maar ik ben benieuwd hoe het Jurre deze ronde erop brengt. Dan schat ik hem toch heen in. Hij maakt het wel op hele harde muziek doen. Ik ben benieuwd. Daar komt hij aan. Die jury is even zien. Spanning alom. Oh.
Pakt het ik heel goed weer op direct. Hè? Ja, nou is het er weer uit. Ja, wordt hem dat zwier onrekenen. Of we tot die vorige ronde waarin dat er exceptioneel goed weer jou tot aan de troost lag. Heb je hierin net fout leest? Laten we dat ik even vaststellen. Ik vind het op basis van de laatste rondes moeilijk. Ja. Maar daarna weer nou hier wat stabieler. Ja. Ja. Ja, de jury zal dus echt net zo lang in spanning zitten. Meneer Van der Merwe, gaat uw gang. Ja, dan gaan we naar het moment. Dat was natuurlijk, we hebben 4 hele mooie kampioenen. 2 kampioenen hebben we al gezien en 2 reservekampioenen. Dan ga je toch een beetje nu wel iets meer op details letten. Draf, stap, type. En beenwerk natuurlijk, is heel belangrijk, daar moet je het heel lang op doen. Dan denken wij dat we eigenlijk wel een hele mooie jonge kampioen hebben. Jurre. Denk ik. En dat is nummer 495. Gefeliciteerd. Ja, ja. Jurre. Jurre zo'n. Nog 1 keer in de kampioensjury. Samen 4-5-4. En bij stethoscoop hier met de aan de gang. Tjallen mij het zitten. Geweldig. Ja. Heel best. Nou, dan komt het kamp Volmer in beweging, zo dadelijk. Ja. En al wil het nog een keer. Nou, dan mag het even voor Stal Chardon. Nog 1 keer met Jurre Chillitten. Toen was het zo zijn, die hindert weer op lijst een keer uitvlogen die datzelfde rondje hield niet, maar... Nou ja, als je door de gunfactor hebt, die heeft jammer Chardon sowieso al. Maar ja, de hinst moet het niet snel letten, hè? Het is toch wel frappant voor de tweede keer een eigenlijk foutloze ronde, hè? Ja, dit bezig is haast net uit balans te krijgen. En Ik vind het grandioos. Fantastisch ding. Ja. Daar kun je alleen maar tevreden over wezen. Wat of verder ik uitkom. Nee, zij is het. Het hem eigenlijk voor de tweede keer perfect zijn. Voor de tweede keer nu het perfect zijn lieten. Nou, zwaar het. Voor een verrassing, Menne. Menne voor jou en Johan IJs.
ik imponeren toch, ik ben in deze ronde. Je kan gewoon zeggen dat je fjouwer hele mooie finalisten jongen. Ja, super. Beste mensen, eerst zou ik jullie willen bedanken als publiek voor de fantastische dag en de manier waarop jullie met ons samen hebben gewerkt om dit tot een prachtige keuring te maken. Maar dat kan natuurlijk niet zonder die mooie muziek die ons erbij helpt om op het juiste moment de paarden zo te laten lopen dat ze precies in het ritme van de muziek lopen. Dank jullie wel. En natuurlijk de voorbrengers en de eigenaren van deze prachtige paarden die alles aan gedaan hebben om ze zo mooi voor te stellen. Dank jullie wel. Ze voert de spanning nog even op, Gerrit. Is dat wel toch? Het moment is daar. Ja. De oudere hengsten kunnen niet op tegen de jeugd. Wij hebben gekozen voor kampioen 4,95 euro. Ja, ja. Ja, ja. En reservekampioen 4,96 Menne. Ja. Menne. Nou, grandioos, toch? Nou, grandioos. Ja. En algemeen kampioen. Fantastisch. Ja, maar ze doen mij. Ze zijn nog. Zullen we het herhaling kennen? Seconden het herhaling. Jura had hun net in de steek gelegd. De fjouwer kandidaten voor de algeheel titel algeheel kampioen. En dan ben je Fries kampioen, Nederlands kampioen en vrouwkampioen. Tegen de beste dienst van de vrouw. En die titel mag je een jaar lang meenemen. Aanhakken maar, mij eerst, mij Sint-Jalle. Maar het moet omheen zetten, aanhakken maar. Ik hoor jullie niet. Daar is hij. Oei. Kan niet de rust vinden. Kan niet de regelmaat vinden. De holle mooi heet. Ah, let hem toch wel heel best zien. Bedankt. Het is een ereronde aan alle kanten van Tjalle. Benijd wat er een rol spelen kan aan het eind daar. Is dat de voorbenen niet hem een beetje nekken? Dat het krek net heet genoeg, krek net vier genoeg is. Zo uit het feit dat er ik in zijn rubriek of in zijn klasse net kampioen wordt. Daar hadden we al win. Een rondje. Het weer weg goed. Ja. Ken je net omheen? Imponerend. De weerwedstrijd op de tribunes en op de loges komt nu binnen. Dat is Marcus 491. Ja. Prachtig hoe die begeleiding hier. Ja. En Jelte Gerritsen, de broer van Hendrik, die beweegt in de cadans van het Hindermooi. Oh, Hendrik, even geduld. Marcus kent het. Toch minder spectaculair, maar wel rondvoetbanden. Maar dat is opvallend, want hij gaat vol terug naar deze lijsten en naar de laatste fjouwer. En toen zijn we al van, hij is wat onregelmatig. Ja. Dat gevoel in de nou weg. Nou, onregelmatig wordt het nou net, ja, maar wel minder expressief als dat we wel zoen hebben. Maar ik net echt lekker in de cadans geweest. Daar komt Jurre. Nou.
Komt ie? Nou, ja, zo, daar is er. Dat is de oude Jurre. Dat is echt een serieuze kampioenskandidaat. Hield hij? Ja. Hij bewaart het beste voor het laatste. Ja, daar zit er toch weer, behalve één hapering, maar toch weer heel mooi. Ja. Fantastisch om te zien. Ja. En de zucht dat hinder dat op een bepaald moment dat er dan in de optimale omstandigheden is, dan imponeert het toch verschrikkelijk. Laten we de gok maar weg. Waar wordt nummer 1? Waar wordt nummer 2? We maken natuurlijk... Het giet van mij tussen Jurre en Alwin. Nou, laten we Alwin en Jurre beziekje nog even weer om te halen. Allereerst Alwin, denk ik. Het verschil even in de beweging en op natuurlijk de gok dat we het fout hebben en dat Marcus wordt op Tjalle wordt. Maar misschien kunnen we Alwin even weer omzien. Daar is Alwin. Ja, toch verschrikkelijk imponerend. Ik in zijn voorhand en ik achter goed ondertredend. Toen nog heel iets beetje meer sprongenbroek achter herkennen. Bol in zijn front, heel mooi. En nou Jurre. Nou Jurre. Daar is Jurre. Kijk, toch lichter bouwt ik wat moderner rondwand in alles. Maar ja, subliem op dit moment in de beweging. Kampioen Jurre. Ja, nou, wel degelijk. 3 keer op Riegen. Ze flikkert. Stal Chardon, Jelmer Chardon. Hij flikkert 3 keer op Riegen. En dan mij even na die Norbert, die ik 3 keer achter de koor kampioen waard. En Volkert. En Volkert, maar dat is in het meer recente verleden bedoel ik, jazeker. Maar 3 keer op Riegen, dat bloot bijzonder. De apotheose. Het algemeen kampioenschap. En leef eerlijk wijzen, dat stiert toch nog hier op Henk. Ja. Ik zie nou net op voorhand, die wordt het. Maar die zou het samen willen kennen. Maar Johannes had het ik fantastisch mooi dingen. Ja. En Adnane nog een keer echt op het been zet zoals Jedre partij. Dus ik nou net helemaal uitsluit. Mij nog een keer. 4, 7, 8. Dat is honger. Stethoscoop wordt vaak van stal, Henk. Ik zou wel denken, Henk moet weinig bloeien. Net genoeg. Vooral netjes. Ja, maar net meer. 4, 8, 4. En dan komt dus favoriet, toch wel een van de favorieten in elk geval. Johannes. Als die voet dat ritme oppakken kan, daar gaat het nou om. Ja. Ik vind het toch jammer dat hij net voet en dadelijk oer steekt. Oh. Ja, maar hij gaat wel goed van start. Hij heeft nog net een fout maken, maar is het genoeg? Het zilver omspannen, denk ik. Op Nane en Mathies een perfecte rondouwlevering. Die komt wel direct. Voet dwarsoer, dat werkt het. Je zult dat. Voet goed in het ritme. Henk, had je nog steeds maar in de finale maak je de steen. Achterhand. 5, 0. Koer even oertjoegender, zei eerlijk maar wegwijzen. En dan nog Mathies. Dit is de hele tijd toch wel verrast. Ja, Godverdorie nog een tijd. Daar komt een kampioen ben, hè? Zo'n je gaat zitten. Hij had er net een fout maken. Wat een koninklijk voorkomen. Imponerend om naar te zijn. En zo nou eens even naar die bewegingen. Sprong achter. Ik wil eventjes onregelmatig voort.
Maar mijn naam is hier vooraan is als elastiek. En zo mooi, het komt mooi omheen. Voor ons is algemeen kampioen van de hengstenkeuring 2020, Matthijs. Dankjewel, Matthijs. Het is bepaald. Je zeggen het toch ook op mijn shot van Manen uit zijn dak hier. En de fokker, Stan Derksen, die hingen bij Van Maan naar mijn nek. En liet ze staan. Fantastisch. Grandioos. Ken jullie er nog een stapje bij opdwang? Dus daar komt er voor dadelijk in volle actie binnen. Jongen. Dat is juist toch dat leeftijd en ervaring. Zijn hinder, ja, in de kracht van zijn leven tot dit brengen kan. Zodat Rieke Front is even formidabel wat hij nog snel is. Nou, een keurige presentatie. Wetter hoe ik eindigt. Ik denk dat Jalmers Jadon tevreden is. Ja. Kampioen van deze hengstenkeuring is de hengst met een excellente draf. Een hengst die je nooit in de steek laat. Hij stond net op de tweede plek. Maar we gaan hem vandaag kampioen maken van de hengstenkeuring. Gefeliciteerd. Daar komt er ook. Jurre. Henk. Ja, het is misschien net logisch. Maar dat voor de jury. Historisch moment voor de vierde maal kampioen Jurre 495. En de reservekampioen Johannes 484. Van de vierde keer. Algemeen kampioen. Ik had er net niet in vinden kennen. Hij had Joert net een verkeerde stap zet. Jurre 495. Hier genieten van Jurre voor de vierde keer. Voor de vierde keer. Ik zeg het mijn nadruk. Kampioen. Algemeen kampioen op de hengstenkeuring. Dag, zoals gebruikelijk deskundig commentaar gaan geven. U hebt vanmorgen kunnen genieten van de finale van de Frisian Talent Cup. Vanavond kunt u genieten van de Frisian Proms. Overigens het KFPS en Omroep Friesland werken al jaren op een zeer prettige manier samen. Het is namelijk de 12e keer dat de hengstenkeuring live wordt uitgezonden. En we kunnen wel stellen dat het evenement mede door Omroep Friesland is uitgegroeid tot wat het nu is. Met zo'n 25.000 bezoekers over 3 dagen hier in Leeuwarden. En meer dan 100.000 mensen die wereldwijd meekijken. En niet alleen de hengstenkeuring, ook producties als Frisian Proms, De Stormruiter, documentaires als Het Zwarte Goud worden geregistreerd en uitgezonden door Omroep Friesland. We gaan beginnen aan de tweede bezichtiging. We hebben een 3-tal groepen. En daarna hebben we een huldiging van de hengsten die worden doorverwezen uit groep 1, 2 en 3. Dus na de eerste 3 groepen willen we graag eigenaren fokkers bij hun hengsten. Die worden aangewezen voor de voorrijdagen. De tweede bezichtiging is verdeeld over 2 dagen. Totaal zijn er, dacht ik, 102 hengsten. Verdeeld over 7 groepen per dag. Jury bestaande uit Corrie Terpstra, Piet Bergsma en Ellen van Gastel. En de eerste hengst is binnen. U ziet het al op het scherm. We beginnen met catalogus nummer 5. We are starting with stallion number 5. Nummer 5, le nummer 5. Mindert K. is een zoon van de sportelite-hengst Elias 494. Komt uit Rijnskekja. En dit is even een oefenrondje om te zien hoe het allemaal gaat. Maar dat is de eerste hengst zo dadelijk. Mindert K. uit de merrie Rijnsje K. sterpreferent van Rindet. Die zal zo dadelijk als eerste officiële worden getoond. Even afstemming met de voorbrengers, met de juryleden. We gaan even kijken hoe de procedure precies is. Dat is allemaal voorgeschreven. Maar het is goed om dat even te oefenen.
Het zijn de beste jonge hengsten van hun jaargang, allemaal sterhengsten. En ze proberen na deze tweede bezichtiging een plekje te bemachtigen voor de volgende ronde, de voorrijdagen. De hengstenselectietraject duurt ongeveer een jaar vanaf de eerste bezichtiging tot en met het afronden van het centraal onderzoek. Heel spannend avontuur voor de hengsten, zeker voor hun fokkers en eigenaren. En van de meer dan 300 hengsten die zich aanmelden voor de eerste bezichtiging eind november worden er maar enkele ook daadwerkelijk voorzien van een nummer. Want zo gaat dat bij het KFPS. Als de hengst wordt ingeschreven als goedgekeurde hengst, dan krijgen ze ook een nummer mee. Even oefenen dus met de eerste hengst. Hoe de procedure vandaag is. Er zijn alweer een paar jaar dat we presentatie in de tweede bezichtiging aan de hand doen. Geen kooi meer. Dat is alweer een paar jaar geleden dat die kooi is afgeschaft. Vertaling dus in het Duits, in het Engels, in het Spaans en in het Frans. Oké, oefenprocedure goed doorlopen, dacht ik. Ik zei het even over instemming met het jurykorps. Die natuurlijk weer veel wijsheid toewensen en veel succes toewensen. Belangrijke beslissingen ten aanzien van de toekomst van het KFPS worden daar genomen. Door Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en Piet Bergsma. Nou mensen, dan gaat het nu gebeuren. Eindelijk weer met publiek. Hengstekeuring van het KFPS. Bezichtiging nummer 2. Hengsten hebben dus het predicaat ster al ontvangen. Hebben al een selectie achter de rug. We beginnen met, zoals ze zegt, nummer 5. We are starting with the first stallion, nummer 5. Die nummer 5, le nummer 5, Mindert K. Van de jaargang 2020. Vader Elias 494, de sportelite hengst. Uit de merrie Rijnske K, sterpreferent van Rindert 406. Fokeigenaar is H. Kuiper in Oostereind. Mindert komt uit een heel sterk fokkende moeder. Hij heeft een model dubbel A halfzuster. En ook Ernst K., succesvol onder Brit Muis, is een halfbroer van deze Mindert. Hengst komt uit stam 128. Stam waar ook de hengsten Leffert 306, Rijer 337, Ulbert 390, Fijke 395 en Tietse 428 uitkomen. Elias maal Rindert zijn vertrokken met nummer 5.
Binnenkomst van de hengst nummer 52. Catalogus nummer 52 komt binnen. Next stallion nummer 52. Nächster hengst nummer 52. De nummer 52, Carrie van de Dembro Stables. Hengst is geboren in 2019. Nou, alle informatie over de hengsten vindt u natuurlijk in de catalogus. Ook dit is een zoon van de sport elite hengst Elias 494. Komt uit de merrie Goedelen van de Dembro Stables. Met de predicaten model sportpreferent triple A. Goedelen is weer een dochter van Pier 448. Gefokt bij de Dembro Stables in Mierlo. Zit van Peter Spaan, Ikje Baron in Niebert. Zowel de moeder als de grootmoeder zijn oud-fokdag kampioenen. Nummer 52, Elias 494 maal Pier 448 en dan Vetse 349. Nou, hier ziet u alle fokwaardes, verwantschappercentage, merriestam waar ze uit voortkomen en de stokmaat. Alles goed te lezen op het mooie haarscherpe scherm hier in de piste. In deze eerste groep hengsten zien we de nafok, de nakomelingen van de hengsten Elias en Menne. We hebben de groepenindeling wat anders dan de voorgaande jaren. Nakomelingen dus van Elias en Menne in groep 1.
Volgende komt binnen. Hengst nummer 8. Nummer 8. Nummer 8. Le nummer 8. Jackson uit de Grachten. Hengst eveneens van het jaar 2019. Vader Sport AA Hengst Menne 496. Oude stermerrie Laukje van de Benninger van Dries 421. De fokker MHA Schothorst uit Soest. Eigenaar de heer J. Kleinstra in Groningen. Moeder van deze hengst is de volle zus van Siert 499. En deze Jackson komt uit de bekende Wijkjelijn. Heb ik het over stam 38. Een lijn trouwens ook de hengsten Tjerk 328 en Jurre 284 uit zijn voortgekomen. Menne 496 maal Dries 421 en dan Sape Jackson uit de Grachten.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 26. Gepresenteerd wordt hengst nummer 26. 26, Versis. Mijne, zoon van Menne 496. Uit een kroon sportdubbel Amerie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar op Boonstra in Oude Haske. Hengst is van 2020. Komt uit de bekende Vesta-lijn van stam 25. Menne 496 gecombineerd met Tjalle 454 en dan tevens 389. Alle informatie op het scherm te zien en ook terug te vinden in de catalogus. Misschien nog een keer zeggen, na de eerste 3 groepen, dan huldigen we de aangewezen hengsten uit deze 3 groepen met fokkers en eigenaren. Dat doen we dan in 1 keer tegelijk van de eerste 3 groepen. Hengsten kunnen eventueel worden doorverwezen naar de voorrijdagen. Er zullen natuurlijk nog een lang traject te gaan, maar het is wel een mooi succes voor fokkers-eigenaren dat de hengsten daardoor nog meer kwaliteit vertoonden en zijn doorverwezen naar die voorrijdagen. Dus na de 3e groep halen we de hengsten terug die worden aangewezen.
Altijd spannend, zo'n tweede bezichtiging van de jonge hengsten. Binnen is hengst nummer 172. 172 volgende hengst. 172, 172, 172. Onyx van S. Ook een zoon van Menne 496. Uit een ster dubbel A-merrie van Standard 447. Gefokt bij CH van S in Sliedrecht. Eigenaar Ralf Reinhard Brussoff. CH van S Sliedrecht en Albert Lux in Diever. Menne Standard Jasper. Kenmerries uit deze moedlijn zijn onder meer Veerle C van Beert. Model AA. Maar ook Rikje T komt uit deze moedlijn. Vader Norbert 444. Rikje T, de ster en oud jeugdkampioen van de centrale keuring. Nou, de eerste reacties van het publiek waren er alweer. Dat hebben we een paar jaar moeten missen. Overigens is er vandaag ook nog een veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging zal plaatsvinden. Hengsten worden tijdens de tweede bezichtiging eventueel aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei. En ik zei het al, de veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging plaatsvindt. ...259 nu.
259, 259, 259, 259, Niels van der Lietse Generaal. Hengst van de 2020, ook een zoon van de sport AA hengst Menne 496, uit de merrie Jorkes C, stamboekmerrie van Odde 376. Gefokt door mevrouw I.R. Pen in Heelweg, eigenaren de heer M.R. Zwart en M. te Schuren in Urenterp. Hengst komt uit dezelfde moederlijn als paard van het jaar Bokje C. Stamboekhengst Mengte 490 komt ook uit deze moederlijn. Menne 496 maal Onne 376 en dan Tjerk 328. Kijken naar de eerste groep
Tweede bezichtiging hengsten na fok van Elias en Menne. Laatste in de eerste groep is binnen nummer 287. Nummer 287. Nummer 287, le numéro 287. Manasse van Oostenburg. Geboren in 2020 als zoon van Menne 496. Uit de merrie Andrea van Oosterburg, de stermerrie van Eibert 419. Fokker, eigenaar A. de Hoek in Dragster Compagnie. Hengst uit een sterk fokkerde Vesta-lijn van stam 25. Menne 496 maal Eibert 419. Nummer 287. En dan nog op bloed van Andries 415.
En dat was de eerste groep, de nafok van Elias en Menne. Hengsten komen gezamenlijk binnen, zo dadelijk het oordeel van de jury. Hengsten die worden doorverwezen, gaan in de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek geselecteerd worden tijdens een drietal voorrijdagen. Waarbij ze dus onder het zadel getoond moeten worden en door de hengstenkeuringcommissie beoordeeld worden. Hiervoor is gekozen omdat de presentatie onder het zadel dichter bij het gebruiksdoel ligt dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. En laat ik nog een keer herhalen, de hengsten worden tijdens deze tweede bezichtiging aangewezen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei. Maar ook een veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging plaatsvindt. Groep 1 is binnen. Spannend moment, dames en heren. We gaan zo dadelijk naar de uitslag van de eerste groep hengsten. Wordt aan de juryvoorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Goedemorgen allemaal. Of goedemiddag, ja, dat is wel even wennen dat je 's middags begint met de keuring. Dus het is goedemiddag. Allemaal nog de beste wensen voor het 2023. We zijn begonnen met de eerste groep. Dat zijn de groep van Elias en Menne. Ik begin met nummer 5. Nummer 5 heeft een voldoende edel hoofd. Zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Wel een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er schuin in. Een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard is licht onderstandig. Heeft een ruime en actieve stap. In draf is hij opwaarts met een goed achterbeentje. Het paard komt uit stam 128 en heeft een verwantschap van 17,4. Doet aan bloedspreiding 102. Heeft voor totaal exterieur 105 en totaal voor 100 en beweging voor 104. Heeft een sterpreferente moeder met 12 nakomelingen, waarvan 1 model.
En waarvan 7 ster en 1 keer ster preferent. De grootmoeder is een stermerrie. Heeft een sterpreferente merrie. Is een sterpreferente merrie. Heeft 17 nakomelingen. Waarvan 7 ster. Deze hengst wordt aangewezen voor de voorrijdagen mits de veterinaire keuring goed is. Dan kom ik bij nummer 52. Een hengst met een edelhoofd, veel behang, ook een lange verticale hals. Goede schouderligging, een sterke bovenlijn, wat kruis-lenden-aansluiting goed aangesloten is. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is wat hellend. Paard is horizontaal gebouwd, heeft ook een goede beenkwaliteit. Dit paard komt ook heeft een verwantschap van 17,6, ook voor bloedspreiding 101, heeft voor totaal exterieur 110, voor beweging totaal index van 105, komt uit stam 39. De moeder is een model Sport AAA-merrie met 10 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is ook een model Sport preferent AAA-merrie met 13 nakomelingen, waarvan 1 model Sport AAA en 4 keer ster. Ook deze hengst willen we graag op de voorrijdagen zien. Nummer 8, paard dat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn, mist ook wat neklengte, heeft een lange, iets zware hals wat diep uit de borst komt, heeft een sterke bovenlijn, lang kruis, heeft ook een lang voorbeen. Paard is licht sabelbenig en zou ietsje harder op het beenwerk mogen zijn. Paard is sterk gebouwd, heeft een stap die ruim en goed door het lichaam is. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een sterk achterbeen wat goed onder de massa komt. Dit paard heeft een verwantschap van 18,2, doet aan bloedspreiding 98, heeft een totaal exterieurindex van 108 en totaal index voor beweging 108, komt uit stam 38. Moeder is ster met 7 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is een stamboek preferente prestatiemerrie met 10 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie, 3 keer ster en ook de stamboekhengst Siert komt uit deze moeder. Deze hengst zien we ook graag terug op de voorrijdagen, mits veterinaire keuring goed is. Nummer 26, een paard wat een voldoende edelhoofd heeft, iets meer halslengte zou mogen hebben. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard is voldoende van kwaliteit in het beenwerk. Het is ook iets neerwaarts gebouwd. In stap zou het paard wat ruimer mogen zijn. En in draf blijft hij wat op de voorhand, wordt hij wat wijd in zijn hakken en mist daar ook een beetje het dragend achterbeen. Deze paard wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Het commentaar komt misschien soms wat negatief over, maar we praten wel over sterhengsten. Allemaal hengsten met veel kwaliteit. Maar voor de voorrijdagen en voor het verdere traject CO is de lat wat hoger gelegd als alleen ster. Dat wil ik er dan wel even bij vermelden. Ik ben nu bij nummer 172. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer neklengte mag hebben. De hals is lang en verticaal, heeft een iets steil schouder, sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Achterbeen is goed gesteld. De stap is voldoende ruim en in draf brengt hij het achterbeen goed onder het lichaam en blijft hij opwaarts in zijn beweging. Paard komt uit... heeft een verwantschap van 18,1, doet aan bloedspreiding 98, heeft totaal exterieur 107 en totaal beweging 108, komt uit stam 104. De moeder is een AA stermerrie,
Heeft 2 nakomelingen, waarvan eentje ster. En de grootmoeder is ook een stermerrie. Heeft 3 nakomelingen, waarvan 1 keer ster. Deze hengst wordt ook aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 259. Een paard wat iets lang in zijn hoofd is. Heeft voldoende neklengte. Ook een verticale hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje stijl. Een sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte. En zou iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar neigt naar overkoot. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 287. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft wat een recht neusbeen. Ook iets meer neklengte kunnen hebben. Paard heeft een hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. Sterk in de bovenlijn. Kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard is ietsje hal in zijn voorbeen. Zou ook iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Bedankt voor de toelichting, dames en heren. De eerste oogst is binnen, mits ze natuurlijk door de veterinaire keuring komen, want die is direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Nog even samenvatten. Uit groep 1 ziet u de collectie die doorgaat naar de voorrijdagen. Nummer 5, nummer 52, nummer 8 en nummer 172. Proficiat. En dan beginnen we aan de tweede groep, de nafok van de hengsten Epke, Vonger en Alwin. Epke, Vonger en Alwin in groep 2. Hengst nummer 1 is binnen in de tweede bezichtiging. Nummer 1. We are starting with the number 1. De nummer 1, de nummer 1. Ozzy van de Brandse Hoeve. Hengst van de 2020. Zoon van de sportelite triple A-hengst Epke 474. Uit de kroon sportmerrie Lutske van Walsum. Een dochter van Onne 376. Gefokt door Jolanda Slootjes uit Rukven. In bezit van Vriesenstal Manel in Sint-Johannesga. De moeder is kroon sport met 1 sternakomeling. En de grootmoeder is sterpreferent geworden met 5 gekeurde nakomelingen. Nummer 1, Epke 474, maal Onne 376. En dan Tjerk 328.
Nummer 1 gaat naar de nakeuring, is nu niet regelmatig. Hengst nummer 9. Nummer 9 is de volgende. Nummer 9. Nummer 9. De nummer 9. Mano van Burmania. Geboren in 2020. Vader is de sporttriple A-hengst Vonger 478. Moeder sterpreferent Noor F. is haar naam. En Noor is een dochter van Andries 415. Fokker-eigenaar R.A. Faber in Sint-Nicolaascha. Komt uit een goede merrielijn met veel preferent bloed. Ook de dekhengsten Rijtse 272 en Ties 274 uit voortkomen. Evenals de goedgekeurde Kees 531. Vonger 478 maal Andries 415 en dan Brandes 345.
Hengst nummer 33 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 33, nummer 33, 33, Mengt van de Marne. Geboren in het jaar 2020 als zoon van Alwin 469, Alwin Sportpreferent Triple A. De moeder is Famke van der Marne, een stermerrie van Arjen 417. Hengst werd gefokt door D. van Voeken in Bolsward. Eigenaar de heer E.B.H. van Onselen in Ansen. Aan deze lijn komen ook de bekende Challemerries Talina van der Marne, Model Sport en Trace Kroon Sport. Alwin 469 maal Arjen 417 en dan Jasper 366.
Hengst nummer 44 in de keuringsbaan. Hengst nummer 44 nu. 44, 44, Nero. Geboren in 2020, ook een zoon van Alwin, 469. Uit een sterpreferente merrie van Abel, 344. Janke van den Wiegerie is de moeder. Gefokt bij WCH Brunekreef in Lunteren. In eigendom van Felicia van Vogelpoel uit Tul en Dwaal. De Wiegierlijn is de bekende fokkerij van de familie Van de Veer uit Tijnje. Stamboekhengsten Hartse 425, Wilster 463 en Ulbrand 502 komen hier alle uit voort. Nero dus, Alwin 469, maal Abel 344 en dan Riepke 321.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 46, catalogus nummer 46. 46, 46, Martin M. Hengst geboren in het jaar 2020. Zoon van Alwin 469. Uit de stermerrie Imke van de Lindeboom. Een dochter van Maurits 437. Fokker H.E. Medenboer in Den Ham. Eigenaar H. Scholten in Wezen. Stamboekhengsten Jerke 434 en zijn moeder, oud-centrale keuringskampioene Reina van de Wittewijk, model van Tjerk, komen ook uit deze moederlijn. Alwin 469 maal Maurits 437 en dan Beert 411.
We gaan naar de tweede bezichtiging van catalogus nummer 272. Nummer 272 is binnen. Nummer 272, 272, 272, Olaf M., geboren in 2020. Ook een zoon van Alwin 469. Uit de merrie Anke van de Slingerberghoeve een stermerrie van Gjalt 426. De fokker J.W. Marsman uit Marle, eigenaar M.J. Heuker in 1. Hengst uit een zeer vruchtbare en vitale moederlijn. Bekende merries uit deze moederlijn zijn onder meer Nienke van Hendriksheim, vader Talbot 460. Dat is een kroon triple A-merrie. En we kennen ook Femke van Hendriksheim van Alwin 469, kroon dubbel A. Alwin 469, maal Gjalt 426 en dan Tjerk 328.
Muziekje daarachter en de tweede groep hengsten komen gezamenlijk binnen op weg naar de uitslag van de hengstenkeuringscommissie. De NAVOC, Epke, Vonger en Alwin. We gaan naar de uitslag van de tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Ja, dankjewel. Onze tweede groep. Ik begin met nummer 9. Een hengst die misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer nek zou kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte. Komt ietsje diep uit de borst. De bovenlijn is voldoende sterk. Ook het kruis is voldoende van lengte. En ook goed van ligging. Het paard zou misschien iets meer voorbeenlengte mogen hebben. En ook iets meer kwaliteit in dat voorbeen. Hij is wat ongelijk in zijn hoeven. Het paard is ook licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim. In draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een goede buiging in het achterbeen dat goed naar voren wordt gebracht. We gaan deze hengst proberen. Het is de enige zoon van Vonger. Dus we willen hem graag proberen. Hij heeft een verwantschap van 17,7. Een bloedspreiding van 101. Totaal index voor exterieur 107. Totaal index voor beweging 108. Hij komt uit stam 22. De moeder is een sterpreferente merrie met 9 nakomelingen, waarvan 4 stermerries. De grootmoeder is ster, heeft 10 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen, mits geen veterinaire bevindingen.
Nummer 33. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is iets kort en komt ook wat diep uit de borst. Sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Blijft wat neerwaarts. De stap was voldoende ruim, maar mist daarin wat kracht. In draf is hij voldoende opwaarts, maar blijft hij in de bovenlijn wat strak. En zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten vouwen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 44. Ook een paard wat voldoende edel is en van edel hoofd heeft. Voldoende neklengte. De hals heeft voldoende lengte. De schouder is wat steil. In de bovenlijn zou je op kruislendenpartij iets sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard zou correcter in de voorbeenstand mogen zijn. Is wat sabelbenig en achter ook iets steil gekoot. De stap is voldoende ruim. In draf is hij voldoende opwaarts, mist wat souplesse. Mag ook meer het achterbeen onder het lichaam plaatsen. Wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 46. Een paard met veel front, een edel hoofd. Ietsje zwaar in de hals. Een iets steil schouder. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende lengte. Heeft een iets hellend kruis. Ook een voldoende lang voorbeen. Paard is licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim en makkelijk door het lichaam. In draf is hij ruim en heeft hij ook een voldoende dragend achterbeen. Paard komt uit, heeft een verwantschap van 18,6, een bloedspreiding van 95, totaal exterieur 108, totaal voor beweging 109, komt uit stam 74. De moeder is een stermerrie met 3 nakomelingen, 1 keer ster. De grootmoeder is ster met 8 nakomelingen, 2 keer ster. Wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 272, een paard met veel front. Zou iets met neklengte kunnen hebben. Ook wat stijl in het schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte en iets hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het paard is licht sabelbenig. Heeft zou iets correcter in het achterbeen mogen zijn. De stap zou ruimer moeten zijn en mist daar ook in wat tact. In draf blijft hij wat hoog in het ritme en ook zou je meer ruggebruik mogen hebben. Het paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. En daarmee is de uitslag bekend van groep 2 Proficiat aan de mensen achter de hengsten nummer 9 en 46. Bij de hengsten worden zodanig veterinair gekeurd. Mocht alles goed blijken te zijn, dan komen ze na groep 3 weer terug. Komen alle hengsten die voor de voorrijdagen zijn aangewezen tot nu toe terug. En dan willen graag de fokkers-eigenaren daarbij in de ring. Dit was de tweede groep. Ze gaan de baan verlaten. 9 en 46 Proficiat. En dan gaan we naar groep 3. De nakomelingen van Johannes en Tiemen. Johannes 484, Tiemen 503. Hengst nummer 11 maakt zijn opwachting. Nummer 11 in de baan. Nummer 11, nummer 11, de nummer 11, Marijn van de Hofstad. Hengst van 2020.
Vader de sportelite triple A-hengst Johannes 484. Moeder is Doutsen van de Hofstad, een kroon sportmerrie van Beert 411. Fokeigenaar F. Alga uit Oudega. Een halfzus van deze hengst is de kroon sport triple A-merrie Dawina van de Hofstad. Vader Tjalle 454, die 83 punten kreeg in de IBOP. In deze lijn komt ook de zeer duurzame Dietske van de Hofstad ter prestatie van Lammert 260 in terug. Nummer 11, Johannes 484, Beert 411, Tjerk 328. Derde groep, tweede bezichtiging hengsten. Nu kijkt naar de nakomelingen van Johannes en Tiemen. Binnen is catalogus nummer 36. Nummer 36. 36, Transis, Marquis van de Heemstede.
Zoon van Johannes 484. Uit de sterpreferente merrie Lady Nora van de Heemstede. Zij is een dochter van Norbert 444. Fokker-eigenaar mevrouw J.G. Peek Lanser in Houten. Volle zus Amalia van de Heemstede werd als 3-jarige fokdagkampioen van de fokdag Het Friese Paard in Hilvarenbeek. Moederlijn zeer predikaatrijk, de boszorg tak van stam 50. Johannes 484, dan Norbert 444 en Anton 343. Binnenkomst van hengst nummer 16. Nummer 16 in de tweede bezichtiging.
Next stallion number 16, de nummer 16, de nummer 16, Jaapie van de Annehoeve. Hengst is geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503, de sport triple A-hengst. Uit de merrie Hilly van de Zuiderwaard, model sport referent prestatie van Tjerk 328. Gefokt bij JAM De Wit in Heemskerk. Eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Halfzus Mette van de Annehoeve. Kroon AA van Beert 411 werd als tweejarige algeheel kampioen van de Fokdag Noord- en Zuid-Holland. Beide komen uit de superfokkende Tjerk 328 model sportprestatie merrie Hilly van de Zuiderwaard. Dus Tiemen 503, Tjerk 328, Oege 267.
Ik zeg dan, dames en heren, mooi om zo nu en dan weer reactie van u, het publiek, te krijgen hier op de tweede bezichtiging. Dat hebben we een paar jaar moeten missen. Het kan allemaal weer. En we gaan in deze groep door met catalogus nummer 94. Nummer 94 maakt zijn opwachting. Nummer 94, nummer 94, le nummer 94, Mebius van Stal Pauwels. Vader Tiemen 503. De moeder is Kruif van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480. Gefokt door de heer Chris Pauwels, eigenaar Germ Arsje Bauma in Aldeborn. Deze hengst komt uit de superfokkende van de Gondalijn van stam 13. En uit deze stam hebben we nog geen stamboekhengst. Dus wie weet. Nummer 94, Tiemen 503, dan Hessel 480.
We zien binnenkomen hengst nummer 210. Nummer 210 in de tweede bezichtiging. De nummer 210, nummer 210, de nummer 210, Jille van der Klaai. Hengst is van de 2019. Vader Tiemen 503. De moeder Tialda van Mark Sate. Een sterpreferente merrie van Schalke 397. De fokkers A. Dijk en mevrouw S. Halverda in Anjem zijn ook de eigenaren. Tezamen met RNG Lemstra in Kolm. Een halfbroer, Tuke van der Klaai van Bartelen 472, werd in 2018 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Tiemen 503 maal Schalke 397 en dan Jacob 302.
En dan, dames en heren, hengst nummer 215. Catalogus nummer 215. De nummer 215, 215, 215, Olke van de Brink. Hengst van 2020, ook een zoon van Tiemen 503. Uit de stamboekmerrie Brenda van de Brink. En dat is een dochter van Epke 474. Fokker, eigenaar, de maatschap Notenboom, Scholte, Vegelinsoord. Opgesteld dus, zo dadelijk nummer 215 van Tiemen 503 maal Epke 474.
Hengst nummer 217 komt binnen. Nummer 217 is de volgende. 217, 217, 217. Melle van Vels, zoon van Tiemen 503. Uit de merrie Wieteke van Vels, een sterpreferente dochter van Harts 425. Gefokt bij H.J. Vels en mevrouw I.A. Vels, een nap in Westendorp. Eigenaren de heren M.N.P. Tank in Vragender. Halfzus van deze hengst is de Kroonsport Triple A Merrie Puk van Vels. Vader is Norbert 444. Dus Tiemen 503, dan Hartse 425.
Laatste hengst in de groep 3. Hierna komen ze allemaal weer binnen, krijgen de bekendmaking. En dan hebben we de huldiging van de aangewezen hengsten van de groepen 1, 2 en 3. En willen we graag straks de fokkers en eigenaren bij hun hengst in de baan hebben. We gaan deze groep afsluiten met nummer 230. Nummer 230 is binnen. Nummer 230, nummer 230, 230. Nick van Meulunteren. Een zoon van Timen 503. Uit de model Triple A-merrie Salvador van Lutke-Pijnjem. Dochter van Hessel 480. Fokker-eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Hengst komt uit de super van Lutke-Pijnjem moederlijn. Moeder van deze hengst, ik noemde haar al, Salvador van Lutke-Pijnjem, werd dit jaar model verklaard op de centrale keuring in Harig. Werd er ook nog kampioen van de 7 jaar en oudere merries. En de moeder van de preferente stamboekhengst Beert 411, Setske F. Ster preferent prestatie, vader Feitse, vinden we terug in de moederlijn van deze hengst. Setske F staat aan de basis van Lutke-Pijnjem fokkerij. Timen 503, dan Hessel 480 en dan Jasper 366. En dat was de derde groep tweede bezichtiging hengsten. Nakomelingen van Johannes 484 en Timen 503. Komen terug voor de uitslag. Spannende momenten. En dan weten we welke hengsten zijn aangewezen voor de voorrijdagen uit de eerste 3 groepen. Er zijn een paar maren aan. Moet de veterinair wel goedgekeurd worden.
veterinaire keuring direct na aanwijzing. En moet een goed sperma-onderzoek hebben en dat kan nog tot 15 mei aanstaande. Muziekje erachter van de firma Koopmans en daar is de derde groep. We gaan naar de uitslag van de derde groep hengsten in de tweede bezichtiging. Jury bestaande uit Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en juryvoorzitter Piet Berspa. We geven het woord aan de voorzitter. Misschien wel weer ten overvloede, maar we zijn bezig met keuring van sterhengsten. Allemaal hengsten die bewezen hebben dat ze kwaliteiten hebben. We zijn ze nu voor de fokkerij aan het uitzoeken voor de volgende stap verder. Voorrijdagen, 3 voorrijdagen. En aan de hand daarvan worden ze geselecteerd voor het CO, het Centraal Onderzoek. Dus de kwaliteit of de lat ligt wat hoger als bij een normale sterkeuring. Want ja, nu nemen we de afstamming mee. We nemen ook mee wat ze goed doen. De eigenaar zegt ook allemaal erbij, maar we nemen geen eigenaren mee. Ik begin dus met nummer 11. Een paard met veel front, een edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ietsje stijl in het schouder, sterke bovenlijn. Een kruis wat voldoende van lengte is, ook goed van ligging is. Een voldoende lengte in het voorbeen, ook goede kwaliteit in het beenwerk. Paard wat voldoende ruim stapt. In draf heeft hij een goed achterbeen met veel zweefmoment. Paard heeft een verwantschap van 18,5. Een bloedspreiding van 96. Een totaalindex van 110 voor exterieur en voor beweging 107.
Hij komt uit stam 131. De moeder is een kroonsportmerrie met 6 nakomelingen, waarvan 1 keer kroon en 2 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 14 nakomelingen, waarvan 1 keer kroon en 3 keer ster. Dit paard wordt aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 36. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Is iets horizontaal. Een goede schouderligging. De rug zou iets meer lengte mogen hebben. Is wat gedrongen. Het paard heeft een voldoende lengte in het kruis. Ook voldoende lengte in het voorbeen. Is daarbij iets stijl gekoot. Ook aan het achterbeen iets stijl gekoot. En zou ook iets correcter in de stand van het achterbeen mogen zijn. De stap mag meer ruimte en ook iets meer tact. In draf is hij voldoende opwaarts. Ook een goede buiging en draging in het achterbeen. Maar wordt vanwege kwaliteit beenwerk niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 16. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer nek kunnen hebben. Is ook iets zwaar in die hals. Heeft een rug die voldoende sterk is. Ook zou je iets meer lengte in het kruis mogen hebben. En ook zou iets minder hellend mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Zou daar ook iets meer... voldoende ruimte. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij een goed achterbeen en komt hij goed tot dragen. Dit paard heeft een verwantschap van 18,4, bloedspreiding van 96, totaal voor exterieur 108, totaal voor beweging 104, komt uit stam 2. De moeder is een model sport preferent prestatiemerrie met 15 nakomelingen, 2 keer kroon, 5 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 10 nakomelingen, 1 keer model en 3 keer ster. Paard wordt meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 94. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Een goede lange schouderligging. Het paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Alleen kruis-lendenpartij zouden we graag beter aangesloten zien. Ook het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. En iets minder hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. En goede kwaliteit in het achterbeen. Is wat week gekoot. De stap zou iets meer ruimte mogen hebben. Ook iets meer tact erin. De draf, dan zou je iets meer ruggebruik mogen hebben en mag je het achterbeen meer onderbrengen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 210. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, is iets zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende van lengte. Schouder ligt er goed in, ook een voldoende sterke bovenlijn. Misschien ietsje strak op zijn lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Is wat neerwaarts gebouwd daarom. En ook iets sabelbenig. En is ook wat week gekoot. In de stap mist hij wat tact en heeft hij voldoende lengte. In draf is hij voldoende opwaarts. En ook daarin zagen we af en toe wat taktfouten. Wordt niet doorverwezen. Nummer 215, een paard met een edel hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die voldoende verticaal is. Schoft loopt mooi door in de rug. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het voorbeen ook zou iets meer lengte mogen hebben. Is iets hol in het voorbeen. Ook het achterbeen is iets sabelbenig.
De stap is ruim en taktmatig. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, maar heeft moeite met de coördinatie voor en achter. Wordt niet doorverwezen. Nummer 217, een paard met een edelhoofd. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die ook iets meer lengte mag hebben. Is wel goed van stand. Het paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het stand van het voorbeen zou wat correcter mogen zijn. In stap is hij kort en zou iets meer lengte is hij kort. De draf heeft een wat hoog ritme en mist daarin ook souplesse. Wordt ook niet doorverwezen. Nummer 230. Een paard met een voldoende edelhoofd. Voldoende neklengte. Ook de hals is lang en goed geplaatst. Schouder is ietsje steil. Het paard heeft wel een sterke bovenlijn. Een kruis wat voldoende van lengte en gewenste ligging heeft. Het voorbeen is lang en het achterbeen is licht sabelbenig. De stap is ruim met veel lichaamsgebruik. In draf heeft hij ook veel ruimte en souplesse. Het paard heeft een verwantschap van 18,4, bloedspreiding 96, totaal exterieur 106 en totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50. De moeder is een model AAA met 2 nakomelingen en 1 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 6 nakomelingen, waarvan eentje model. Dit paard wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Dankjewel. En daarmee, dames en heren, deze groep door nummer 11, 16 en 230. Mag ik de eigenaren en fokkers van de paarden die tot nu toe zijn doorverwezen uitnodigen om in de piste te verschijnen. We gaan ze binnenhalen. De doorverwezen hengsten uit de eerste 3 groepen. Dat zijn nummer 5, nummer 8, nummer 9, nummer 11, nummer 16, nummer 46, nummer 52, 172 en 230. Dus ze mogen allemaal binnenkomen en dan gaan we ze opstellen met daarnaast de fokkers-eigenaren. We hebben een bloemetje. Mooi moment. Weer een ronde verder. Op naar de voorrijdagen. Mits ook de veterinaire keuring doorstaan. In de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een 3-tal voorrijdagen. Waarbij ze onder het zadel gepresenteerd moeten worden en door de hengstenkeuringcommissie worden beoordeeld. En ik zei het al eerder, hiervoor is gekozen omdat de presentatie onder het zadel dichter bij het gebruiksdoel ligt dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. Als uw hengst binnen is, dan zou ik zeggen, kom erbij. De mensen die hierbij horen. 230 en 11 staan opgesteld. Onze lintendames zien er weer super mooi uit. Gaan zo dadelijk assisteren. Bestuursleden gaan de bloemen uitreiken. We zien onze vicevoorzitter Ella Wiersma. We zien penningmeester Emiel Jansen. ...230 gefokt en in bezit van A. Thomassen in Lunteren. Kom erbij. Daarnaast staat nummer 11. Gefokt bij F. Alga in Oudega. Ook eigenaar. Ga bij uw hengst staan, zou ik zeggen. Dan staat daar nummer 16... Gefokt bij J.A.M. de Wit in Heemskerk, J. Kleinstra in Groningen, eigenaar. We zien hengst nummer 8 wordt opgesteld. Gefokt bij M.H.A. Schothorst in Soest. Ook in bezit van J. Kleinstra in Groningen. Hengst nummer 5. Fokker-eigenaar H. Kuiper
in Oostereind. Ja, en de mensen die zijn er. 172. Ook opgesteld. Hengst nummer 172 gefokt bij CH van S in Sliedrecht. Nog eigenaars samen met Albert Lux en Ralf Reinhard Brusov. ...46 staat er. Gefokt bij H.E. Medeboer, Den Ham, H. Scholte, Wezen eigenaar. We zien de catalogus nummer 52 opgesteld. Gefokt bij de Demro Stables Milo met Peter Spaan en Ikje Baron als eigenaren. Negen in deze rij. Kwam uit de tweede groep. Uit de fokkerij van R.A. Faber, Sint-Nicolaas Graaf, fokker-eigenaar van de nummer 9. Ook het jurykorps feliciteert samen met onze vicevoorzitter en penningmeester van het KFPS. Mooi moment, weer een ronde verder, een etappe verder. En daar mag je als fokkereigenaar trots op zijn. Ik zal ze nog één keer in catalogusvolgorde noemen. Nummer 5, Mindert K. van Elias 494 maal Rindert. Fokkereigenaar H. Kuiper in Oosterend. Nummer 8, Jackson Utegrachten van Menne 496 maal Dries 421. De heer M.H.A. Schothorst in Soest, de fokker, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Nummer 9, Manno van Burmania van Vonger 478 maal Andries 415, fokker-eigenaar R.A. Faber, Sint-Nicolaasga. Nummer 11, Marijn van der Hofstad is van Johannes 484 maal Beert 411, fokker-eigenaar F. Alga in Oudega. 16, Jaapie van de Annehoeve van Tiemen 503 maal Tjerk 328, fokker J.A.M. de Wit in Heemskerk, eigenaar J. Kleinstra, Groningen. 46, Martin M. van Alwin 469 maal Maurits 437, H.E. Medeboer Den Ham, fokker, eigenaar H. Scholte in Wezep. 52, Kai van de Demro Stables van Elias 494 maal Pier 448. Gefokt bij de Demro Stables, eigenaren Peter Spaan, Ikje Baron. ...172. Ook aangewezen voor de voorrijdagen Onyx van S. Vader Menne 496 maal Standard 447. Gefokt door C.A. van S. in Sliedrecht. Eigenaar samen met Ralf Reinhard Brusov en Albert Lux. En tot slot nummer 230, Nick van Meulenteren. Zoon van Tiemen 503 maal Hessel 480. Fokker-eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Fokkers-eigenaren Provisat en een mooi resultaat, een bloemetje mee. Gaan zo dadelijk even de baan slepen naar de eerronde. Fokkers-eigenaren gaan hun plaats langzamerhand weer innemen. Dit is toch een prachtig moment. Weer een mijlpaal voor deze jonge hengsten. Er is nog een lange weg te gaan. We zijn er nog lang niet. Maar dit is alweer een volgende stap. Ja, en dan denk ik dat we de eerronde nog even gaan lopen. Negen hengsten uit de eerste 3 groepen door naar de voorrijdagen. Fokkers, eigenaren achter deze hengsten. Super gedaan, Provisat. Daar komen ze.
En dan gaan we zo dadelijk even de keuringsbaan slepen. Nou, ik zie dat de baan nog goedgekeurd is. Wordt niet gesleept. We beginnen aan groep 4. Binnenkomst, dames en heren, van de hengst nummer 164. 164. 164, 164. 164. Noute van Sessing. Geboren in 2020. Een zoon van Tide 501. Sport triple A hengst. Uit de model AA Merrie Vrouwtje T van Sessing. En dat is een dochter van Bartele 472. Fokker, eigenaren, familie Tank in Vragender. Moeder van deze hengst, Vrouwtje T van Sessing van Bartele, is dit jaar model verklaard op de promotiekeuring tijdens het tussenexamen van het Centraal Onderzoek in Exlo. Andere bekende merries uit deze moederlijn zijn Mensia P, vader Volker 353. Mensia P is model triple A. Maar ook Fijke van de Zwarte Marie met als vader Mijnte 490. Kroon dubbel A. Fijke is de oud-kampioene van de Fokdag Twente Achterhoek. In dit blok nafok van Tide en Tiemen. Deze is van Tide 501, dan Bartele 472 en Volkert 353.
Mooi dat het allemaal weer kan, dames en heren. De hengstenkeuring van het KFPS hier in de Leeuwarden. 2 jaar online, nu weer met publiek. We gaan kijken naar catalogus nummer 173. 173 is de volgende hengst. 173, 173, 173. Alle van het Dolde Landschap. Een zoon van Tide 501 uit de stermerrie Marijke SE. En dat is een dochter van Pier 448. De fokker, de heer A.E. Arning uit Kring van Dort. Eigenaar Tom Volmer Lunteren. En de fokker, de heer Arning uit Kring van Dort. Tide 501 maal Pier 448 en dan Wisse 408.
Hengst nummer 178 komt binnen. 178 in deze tweede bezichtiging. 178, die nummer 178, le numéro 178, Oscar K. Zoon van Tiede 501. Uit de merrie Yveske Elske K. Een stermerrie van Epke 474. Gefokt bij HJM Korten in Weert. Eigenaar Elvis Martien Stork uit Otterlo. Tiede 501, dan Epke 474 en Schalke 397.
Door met hengstnummer 246. Nummer 246 komt binnen. Next stallion, number 246. Nummer 246, 246, Marco Apollonia. Vader Tiemen 503. Moeder Jinke van de Sanning, een ster sportmerrie van Andries 415. Fokker-eigenaar mevrouw J.J. Lindeman van de Wal in de Willep. Een bekende merrie uit deze moederlijn is Tineke R. Kroon AA van Velle 422, oud-kampioen van de Fokdag, het Friese paard in Hilvarenbeek. Tiemen 503, Andries 415 en dan Lolke 371.
Dames en heren, u ziet binnenkomen hengst nummer 261. Catalogus nummer 261. 261. 261. 261. Melle van Ney, Amerika. Ook een zoon van Tiemen 503. Uit de merrie Xenia Essens ter sportmerrie van Hinne 427. Fokker-eigenaar H.J. Bos in Nijmegen. Halfzus van deze hengst is de Kroon Sport Dubbel A-merrie Manna van de Torn Wetterlone. Vader Challe 454. En ook stamboekhengst Bastiaan 510 komt uit deze zeer sterke moederlijn. Tiemen 503 maal Hinne 427.
Binnenkomst van hengst nummer 289. Catalogus nummer 289 komt binnen. Next stallion nummer 289, die nummer 289. 289, Jesse van Bokkum. Hengst geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503. Uit de stermerrie Neeltje van Bokkum. Een dochter van Beert 411. Fokker, eigenaar Bouke de Boer uit Nes. Deze hengst komt dus uit de superfokkende van Bokkumlijn. Van oud fokker van het jaar Bouke de Boer. De beroemde Annetje van Bokkum. Modelsport elite preferent prestatie. Triple A van Ulke 338 komt hier ook uit voort. En deze merrie, Annetje van Bokkum, is afgelopen maand op 22-jarige leeftijd komen te overlijden. We hebben hier dus een zoon van Tiemen 503 maal Beert 411 en dan Gaaie 295. Laatste hengst uit groep 4, catalogus nummer 291. 291 komt binnen.
Nummer 291, 291, meent van Ramona Hiem. Zoon van Tiemen 503, uit de merrie Tekla van Unia Staten. Dat is een kroonsport preferente prestatiemerrie van Fritse 423. Gefokt door Harm van der Meulen, Noordbergum. En mevrouw B. van der Meulen, Sijbesma. En H. van der Meulen, Twijzelerheide. In bezit van mevrouw Veldkamp uit Hengelo. Halfbroer van deze hengst, Kai van Ramona Hiem. En als vader Tjebbe behaalde dit jaar een triple A-score in de ABFP-test. Met een score van 82,5 punt in het aangespannen gedeelte. Deze hengst, meint van Ramona Hiem, komt uit een predicaatrijke moederlijn met zeer veel preferent bloed.
Spannend is het voor fokkers en eigenaren, dames en heren, wanneer de hele groep weer binnen gaat komen. Groep 4, nakomelingen van de hengsten Tiede 501 en Tiemen 503. Zo dadelijk de uitslag. Dan hebben we nog een groep nakomelingen van dezelfde hengsten. En als die zijn geweest, dan gaan we de aangewezen hengsten weer binnenhalen. En de fokkers en eigenaren daarbij vragen. Dus niet naar deze groep, maar naar de volgende groep. We gaan, dames en heren, het woord geven aan Piet Bergsma. Want de uitslag gaat u vernemen van groep 4. Ik begin met nummer 164. Een paard met een edelhoofd. Zou misschien ietsje meer nek kunnen hebben, maar heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schuin schouder, lang schouder, sterke bovenlijn. Een kruis misschien ietsje hellend, maar wel voldoende voor lengte. Een lang voorbeen. Ook een goede hoek in het achterbeen. Paard wat gemakkelijk stapt, ruim stapt en draaft met een opwaarts, heel opwaarts. Met een achterbeen wat goed naar voren wordt geplaatst. Ook veel buiging in het achterbeen. Het paard heeft een verwantschap van 18,5, doet aan bloedspreiding 96. Heeft totaal voor exterieur 116, een totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50 en de moeder is een model AA met 4 nakomelingen, waarvan 1 keer ster. De grootmoeder is een stermerrie met 12 nakomelingen, waarvan 1 model. Paard wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 173 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte. Heeft een lange hals die goed geplaatst is.
schuinschouder op langschouder. Paard heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard heeft een goede voorbeenstand. Het achterbeen is erg sabelbenig. En de stap is voldoende ruim. In draf is hij wel voldoende opwaarts. Maar zou je iets meer zweefmoment kunnen hebben. Paard gaat niet mee omdat hij te gehoekt in het achterbeen is. Nummer 178. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De schoft loopt mooi over in de rug. Is een beetje gerekt in het middenstuk. Het paard heeft een voldoende lang kruis. Heeft ook een voldoende lang voorbeen. Het paard is ook behoorlijk sabelbenig. De stap is voldoende ruim. In draf mist hij wat het dragend achterbeen en zou je iets meer zweefmoment mogen hebben. Paard gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 246. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer nek kunnen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Is ook een beetje zwaar. Komt wat diep uit de borst. De bovenlijn is voldoende sterk. Heeft ook een kruis wat iets meer lengte mag hebben. Ook iets hellend in het kruis. Het paard mag iets opwaartser gebouwd zijn. En is wat hol in het voorbeen. Ook het achterbeen is behoorlijk sabelbenig. De stap is erg kort en ook de bewegingsafloop van het voorbeen zou correcter mogen zijn. In draf blijft hij wat hoog in het kruis en zou iets meer ruggebruik mogen hebben. Wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 261, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende nek. De hals is voldoende van lengte, ietsje zwaar. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Heeft een goede hoek in het achterbeen. Paard wat ruim stapt en ook met veel kracht. De draf is voldoende opwaarts. Heeft ook voldoende buiging in het achterbeen. En de hengst heeft een verwantschap van 17,9, doet een bloedspreiding 99, heeft een totaal exterieur van 108, totaal voor beweging 105, komt uit stam 102. De moeder is een ster sportmerrie met 11 nakomelingen, waarvan 1 kroon en 2 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie, 13 nakomelingen, 1 keer kroon, plus 1 keer sterpreferent en daarna 5 stermerries. Dus een sterk volgende moederlijn. Paard gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 289. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals is ietsje zwaar en zou ook iets meer lengte mogen hebben. Wel een sterke bovenlijn, goed aangesloten. Kruis is lang en van gewenste ligging. Het voorbeen is voldoende van lengte. Ook het achterbeen heeft een goede hoek. De stap is ruim. Zou daar soms iets meer tact in mogen hebben. In draf mag hij iets meer reizen in het front, maar hij heeft een heel sterk, goed achterbeen. Heeft een verwantschap van 18,5, heeft een bloedspreiding van 96, totaal exterieur 108, totaal voor beweging 108. Komt uit stam 110. De moeder is een stermerrie met 5 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is een ster-preferente prestatiemerrie met 14 nakomelingen, waarvan 1 model sport, elite en preferent prestatie. Dat is de merrie Annegje van Bokkum. En daarna 6 keer ster, ook uit een sterk fokkende moederlijn. Dus gaat ook door naar de voorrijdagen.
Nummer 291, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals met veel nek. De schouder is goed van ligging, ook van lengte. De schoft loopt mooi door in de rug. Heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is ietsje kort en wat hellend. De voorbeenstand is correct. In de achterbeenstand staat het paard behoorlijk op zijn teen, op zijn toon voor. De stap zou wat ruimer moeten zijn en mag ook wat meer tact in. In draf heeft hij wat een hoogteritme en mag hij meer te dragen. Het paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Met andere woorden, dames en heren, de vierde groep gaan door de nummers 164, 261 en 289. Proficiat aan de fokkerseigenaren van deze 3 hengsten. Na de volgende groep verwachten we de fokkerseigenaren in de ring. Gaan we naar groep 5. Eveneens nakomelingen van dezelfde hengsten. Tiede 501 en Tiemen 503. We beginnen aan de tweede bezichtiging van groep 5. Eerste hengst in de keuringsbaan vindt u in de catalogus omschreven onder nummer 190. 190, 190, 190, 190, Maarten S. Zoon van Tiede 501, Tiede Sport Triple A. De moeder is Hanna Ditske van het Wegje, een ster AA-merrie van Michiel 442. Gefokt bij de familie Swinkels in Geldermalsen, een eigendom van Tom Valmer uit Lunteren. Maarten S. is een hengst uit een zeer sterke moederlijn. Na de ster grootmoeder volgen maar liefst 7 preferente merries. Tiede 501 maal Michiel 442 en dan Vetse 349.
Hengst nummer 198 nu. Catalogus is nummer 198. 198. 198. Melle van de Brink. Vader Tiede 501. Moeder is Sjoukje van der Brink. Een stermerrie van Sipke 450. Fokkereigenaar de maatschap Notenboom Scholte Vegelinsoord. Bekende sporthengst Bart van der Brink. Met als vader Jesse 433 komt ook uit deze moederlijn. Tiede 501 gecombineerd met het bloed van Sipke 450. En daarachter Heinze 354. Nummer 198 gaat naar de nakeuring, is nu niet regelmatig.
Gaan we kijken naar hengst nummer 237. Catalogus nummer 237. Nummer 237, 237, Otje van het Hakkenveld. Zoon van Tiede 501, uit de merrie Urdina van de Noesterhoeve. Een stermerrie van Andries 415. Fokeigenaar de heer H. Bouwman in Wijk en Aalburg. Tiede 501 maal Andries 415 en dan Leffert 306. Beautiful. She's even more beautiful, beautiful than lovers in the sunset kissing. She's even more beautiful. If I told her, oops, I mean if he did, would she listen? The problem is the girl's kinda taken, but her man, he don't treat her right. My friend would never take her for granted. He'd have his arms around her every night. What should he do? I think it's time for him to make a move. And if she was loved the way she really should be, I guess she really would be even more beautiful. She's even more beautiful, beautiful
We gaan door met hengst nummer 240. Nummer 240, nummer 240, 240, 240. Maarten van den Broek landen. Vader Tiede 501. Moeder is een stermerrie, Margje van den Broek landen. Zijn dochter van Uldrik 457. Gefokt door haar boeven in Oldenbroek. Is ook eigenaar samen met Tom Volmer uit Lunteren. Hengst komt uit de superfokkende lijn van Oosterlo ter Band. Bekende nakomelingen uit deze stam zijn onder meer stamboekhengst Karst 362 en Teske O van Sierk 326, modelpreferent AA en oud-kampioen van het Frieske Graarthinder te Drachten en het Friese paard te Wolvenga. Tiede 501 maal Uldrik 457 en dan Onne 376. We gaan door met hengst nummer 298. Nummer 298.
Number 298, 298, 298, Jensen van de Terpen. Hengst van de jaargang 2019. Vader is Tiemen 503. Moeder de stermerrie Mona Lisa van de Terpen. Een dochter van Talbot 460. Fokeigenaar R.J. Rienstra in Bommels. Moeder van deze hengst is een voorlopige kroonmerrie. Halfbroer van deze hengst is Dries van de Terpen. Ster van Hessel 480. Hengst die een ABFP-score van 87,5 in de rijproef scoorde. Wat hem een triple A opleverde. Tiemen 503 maal Talbot 460 en dan Rindert 406. Hengst nummer 299 in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 299 nu. 299, 299, 299. Lasse van de Wickeschliede. Hengst van 2019. Vader Tiemen 503. Moeder Yveske van de Kempeler, een stermerrie van Arnold 471. Fokker, eigenaar mevrouw Stephanie Dietrich uit Meinertshagen. Het paard van het jaar Boukje C van Anton 343 vinden we rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst.
Boukje C is trouwens ook de moeder van stamboekhengst Mijnte 490. U ziet het op het bord, op het scherm. Tiemen 503, dan Arnold 471 en daarachter Beert 411. Met de fokwaardes, verwantschappercentage, de stam en de stokmaat. Laatste in groep 5, catalogus nummer 303. 303. 303, 303, 303. Jelle van Meulunteren, geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503 uit de merrie Renske C. Een sterpreferente merrie van Beert 411. Fokeigenaar A. Thomassen in Lunteren. Deze hengst is vorig jaar al aangewezen geweest voor de voorrijdagen. En ook hier zien we paard van het jaar Boukje C. terug in de moederlijn van deze hengst.
eens toen. Ik heb het gevoel dat je nog zoveel zeggen wil. Wat ben je stil? Laat je maar gaan. Ik zal altijd heel dicht bij je blijven staan. Laat je maar gaan. En ergens op een plek onder de bomen zullen we dromen. Zo heel gelukkig zijn. Daar waar we steeds met liefde blijven komen. In onze dromen. Zo samen. Wees maar niet bang. Ik wacht op jou altijd aan het einde van de gang. Wees maar niet bang. Blijf maar bij mij. Als een schaduw ben ik altijd aan je zij. Blijf maar bij mij. En ergens op een plek onder de bomen zullen we dromen. En dat waren de hengsten ingedeeld in de vijfde groep tweede bezichtiging hengsten. Nakomelingen van de Tiede 501 en Tiemen 503. Wanneer de uitslag van groep 5 bekend is, gaan we de eigenaren en de fokkers vragen van de paarden die zijn doorverwezen om in de ring bij hun hengst te komen staan. We hebben een huldigingsmoment. En daar zeggen ze dan groep 5, Nafok, Tiede en Tiemen.
En dames en heren, dan gaan we luisteren naar de voorzitter van de hengstenkeuringcommissie, Piet Bergsma, de uitslag van deze 5e groep. Paard 190. Een paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte mag hebben. De hals is lang. Ietsje zwaar en ietsje diep bij de borst. Heeft een sterke bovenlijn. Voldoende lang kruis. Ook een voldoende lang voorbeen. Goed gesteld achterbeen. Paard heeft een stap. Is hij voldoende ruim. Zou je iets meer souplesse kunnen hebben. In draf blijft hij een beetje op voorhand. Maar we vinden dat hij een kans moet hebben. Dus hij komt uit, heeft een verwantschap van 18,5, een bloedspreiding van 98, totaal index van 109, totaal beweging 106, komt uit stam 43. De moeder is ster met 7 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder heeft 8 nakomelingen en is ook ster. En 1 keer een ster nakomeling. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 237. Een paard met, zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die goed op het lichaam staat. Is een lang schouder wat voldoende schuin is. Het paard heeft een lang doorlopend schoft. Zou op een kruislendenpartij ietsje sterker mogen zijn. Kruis is wat hellend. Het voorbeen is goed gesteld, is wat week gekoot. Het achterbeen is licht zavelbenig. Het paard zou in stap meer lengte mogen maken en ook wat meer tact kunnen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou hij meer tot dragen mogen komen. Wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 240. Een paard met veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. Voldoende lang schouder. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Heeft ook een voldoende lang kruis. Ook het voorbeen is goed gesteld. Ook voldoende van lengte. Het paard is een licht toontredend. In stap is hij ruim en krachtig. En in draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een dragend achterbeen. En hij heeft een verwantschap van 18,1, bloedspreiding 98, totaal exterieur van 115, totaal voor beweging 106, komt uit stam 49. De moeder is ster, heeft 3 nakomelingen, waarvan 1 ster. De grootmoeder heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 298. Een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die ietsje horizontaal is. Een voldoende schuin schouder, het schoft loopt goed door in de bovenlijn. Heeft ook een sterke bovenlijn, ietsje strak op zijn lendenpartij. De kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Heeft een goed gesteld voorbeen. De stap is ruim. En ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft een goed achterbeen en kan gemakkelijk schakelen. Paard heeft een verwantschap van 18,4. De bloedspreiding is 96. Heeft een totaal exterieur van 111. Totaal voor beweging 106. Komt uit stam 61. De moeder is ster, 3 nakomelingen, waarvan al 2 ster. Grootmoeder is ster met 6 nakomelingen en 3 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 299. Een paard met een edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte.
Staat ook iets voor het lichaam. Het schouder is voldoende van lengte schuin. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lendenpartij zou het sterker mogen zijn. Kruis is licht hellend, ook voldoende van lengte. In de stap is hij voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf wordt hij wat wijd in zijn hakken, blijft hij wat op de voorhand, mag hij meer te dragen komen. Paard wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 303 is een paard met veel front, lange hals, ook een voldoende edelhoofd. Schouder is wat steil, hij heeft een lang doorlopend schoft. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Het paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. Zou daarbij bij de hoeven van het voorbeen wat meer versenen mogen hebben. Het paard is ook wat toontredend. De stand van het achterbeen zou ook correcter mogen zijn. In stap is de paard voldoende ruim. In draf heeft hij veel voorbeen en komt achter voldoende tot dragen. Maar vanwege beenkwaliteit gaat hij niet door naar de voorrijdagen. En dat betekent dat uit deze groep 3 hengsten doorgaan naar de voorrijdagen. Mag ik de fokkers-eigenaren van deze 3 hengsten en de 3 hengsten uit de voorgaande groep nu vragen om in de ring te komen en zich op te stellen bij hun hengst. En deze groep gaan door 190, 240 en 298. Proficiat, fokkers-eigenaren, kom erbij. Dat geldt ook voor de nummers 164, 261 en 289. En DigiShots die maakten er de mooiste paardjes van. Ik noem ze nog even in de catalogusvolgorde. Aangewezen 164. Nout 2 van Sessing. Van Tiede 501 maal Bartelen 472. Fokkers-eigenaar familie Tank in Vragender. Dan de nummer 190. Maarten S. van Tiede 501 maal Michiel 442. Gefokt bij de familie Swinkels, Geldermalse eigenaar Tom Volmer uit Lunteren. 240. 240 is de hengst Maarten van de Broeklanden van Tiede 501 maal Uldrik 457. Fokker H. Boeven Oldebroek, ook eigenaar, samen met Tom Volmer uit Lunteren. 3 keer raak voor Tom, super. Dan de nummer 261. Melle van Nij, Amerika, is van Tiemen 503 maal Hinne 427. Fokker-eigenaar H.J. Bos uit Nijen-Migdum. 289 Jisse van Bokkum van Tiemen 503 maal Beert 411. Fokker-eigenaar Bouke de Boer uit Nes. En 298 Jensen van de Terpen. Vader Tiemen 503 maal Chalbert 460. Fokker-eigenaar R.J. Rienstra in Wommels. Leden van het bestuur feliciteren. Detlef Elling nu in zijn rol als ambassadeur van het KFPS. We zien ook ons nieuw bestuurslid, secretaris Jan Veldhuis, hier de bloemen overhandigen aan de mensen achter deze aangewezen hengsten. Onze lentedames waren alweer vroeg van de partij. Vroni van Aspa van der Tol en Diana Horsma Landinga. En er komen nog fokkers-eigenaren de baan binnen. Mooi moment. Het moment voor u.
Ja, er waren wat fokkers-eigenaren iets later binnengekomen. Maar daar gaan we natuurlijk ook een mooi plaatje van maken. DigiShots, die gaat dat vastleggen. Dit is het moment voor de mensen achter deze hengsten. Oké, ze zijn er nog lang niet. Het is nog maar een ronde verder. Maar dat hebben ze dan toch weer op weg naar een van die 3 voorrijdagen later dit jaar. Proficiat. Ja, en dan gaan de fokkers-eigenaren hun plaats weer opzoeken. Bloem in de hand, mooi moment. Paarden komen nog 1 keer voorbij. Dit is de oogst uit groepen 4 en 5. Daarna Fok, daarna komelingen van Tiede 501 en Tiemen 503. Mooi. Een lang traject te gaan, dames en heren. Maar deze hengsten zijn weer een ronde verder. Na de aanwijzing van de tweede bezichtiging volgt nog een veterinaire keuring. We denken dat we nu heel even de baan gaan slepen, heb ik begrepen. En dan snel beginnen aan de groep 6. Nakomelingen van Tiede 501 en nakomelingen van hengsten Tjebbe 500. Maar even de baan slepen, heb ik begrepen.
Tweede bezichtiging, groep nummer 6. De nakomelingen van Tide 501 en Jebbe 500. We beginnen met hengst nummer 75. 75, nummer 75, 75, 75, Janto van Ilo. Janto van Ilo is geboren in 2019. De vader Tide 501. Moeder is Wietske van de Alde met de Malte. Een stermerrie van Dartsen 420. Gefokt door Berend Menninga, Ilo. Eigenaar familie Age Okkema, Siegerswoude. Moederlijn van deze hengst is uitmuntend te noemen. Hengst komt uit de bekende wijkjelijn van stam 38. Stamboog als Tjerk 328 en Jurre 284 komen ook uit deze lijn. Tide 501, dan Dartsen 420 en Teunis 332. They say you say goodbye to love. No one ever cared if I should live or die. Time and time again, the chance for love has passed me by, and all I know of love is how to live without it. I just can't seem to find it. So in my mind, I must live my life alone. And though it's not the easy way, I guess I've always known I'd say goodbye to love. There are no tomorrows for this heart of mine. Surely time will lose these bitter memories, and I'll find
Loopt lekker vlot. We hebben de volgende hengst alweer in de baan. Nummer 80. Catalogus nummer 80, nummer 80. Nummer 80, le nummer 80. Meindert uit de Wester 1. Vader Tiede 501. Moeder Bankje Galinda K. Een sterpreferente Merrie van Leffert 306. Fokker, eigenaar de maatschap AFPW Kamminga, de Wester 1. Oud stamboekhengst de Nano 372 komt ook uit deze moedlijn. Dit is de bekende Nenkelijn van Bouke de Boer. Een lijn met veel kwaliteit. Tiede 501 gecombineerd met Leffert 306. En dan Ulke 338.
Hengst nummer 84 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Nummer 84, 84, Almar van het Soesgeshof. Vader Tiede 501. Moeders Pjanke van Zorg en Genot. Een kroon dubbel A-merrie van Norbert 444. De fokker J.F. van Gerwen uit Boekel. Eigenaarstal Chardon in Jorwert. Moederlijn bracht de laatste jaren veel goede keuringsmerries. Tiede 501, dan Norbert 444 en Onne 376.
Kijken we inmiddels naar hengst nummer 32. Nummer 32. Number 32. 32. 32. Marcel van de Ridderdijk. Vader Tjebbe 500. De sport triple A hengst. Ademarie Minke van Tjerkgaast. Een ster dubbel A-merrie van Wietse 462. Fokker-eigenaar mevrouw A. Duiven, Lettinga, Hartwerts. Grootmoeder van deze hengst, Eelkje van Tjerkgaast. Preferent prestatie van Ulke 338, fokte uitmuntend. Deze merrie bracht onder meer stamboekhengst Walt 487. Ook een kroon sport dubbel A-merrie van Wietse 462. U ziet het, Tjebbe 500, dan Wietse 462 en Ulke 338. Tweede bezichtiging over 2 dagen verdeeld. Morgen ook 7 groepen tweede bezichtiging hengsten. We zien inmiddels in de keuringsbaan nummer 202.
202, 202, 202, Marnix van Hilberalti. Vader Tjebbe 500. Moeder sterpreferent Richt van het Cupenjen is een dochter van Rindert 406. Fokeigenaar B. Veldhuizen in Putten. Stamboek hengst Teun 505 is een halfbroer van deze hengst. De moederlijn is uitmuntend van het Cupenjenlijn van Weide Nanne Ozinga. En de preferente Beert 411 komt ook uit deze lijn. Dus Tjebbe 500 maal Rindert 406 en dan Fabe 348. Kijken naar de nakomelingen van Tide 501 en Tjebbe 500. Volgende hengst is binnen nummer 248. 248. 248, 248. 248. Nanne van Tilster. Vader Tjebbe 500. Moeder Wiekje van de Alde met de Matte, een stermerrie van Hessel 480.
Fokeigenaar G. van den Berg in Ane. Hengst uit een enorm kwaliteitsvolle wiekjelijn. Tjebbe 500 maal Hessel 480. Hengst nummer 300 is binnen. 300, next one. 300, croissant. Otte zet. Ook een zoon van Tjebbe 500. Uit de Kroon Sportpreferente Merrie Anna Meike Zet. Een dochter van Dortsen 420.
Gefokt bij AH van der Zee in Oud-Woude. Eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. Agen van der Zee fokt 3 generaties fokdagkampioenen uit deze moederlijn. Annemise Z model AA van Teunis 332. Annemijke Z Kroon Sport van Dordtsen 420. En Rix Leanna Z Kroon AA van Reinder 452. Werden alle als 3-jarige kampioen van de fokdag. Tjebbe 500, Dordtsen 420 en dan Teunis 332. Living in the city, no, it's not easy. The cars and the taxis are passing so quickly. I sometimes imagine that nobody's listening to songs that I'm singing at all. I'm sitting here writing this song by the river. I'm looking at towers, gray concrete buildings, dreaming of Ireland on wet summer evenings, and wishing I was back home. We gaan naar de laatste hengst in de 6e groep. Catalogus nummer 302. 302. 302. 302. 302. Olop van Over de Graaf.
Vader Tjebbe 500, moeder Wopke van Over de Graven, stermerrie van Hessel 480. De fokker P. de Haan in Beest, eigenaar Jos van den Broek Horsen. Hengst komt uit de relatief onverwante moederlijn van Weide Tinus Hoijmans uit Kerkdriel. Stamboekhengsten Valken 291 en Wienand 405 komen ook uit deze moederlijn. Ook een paar bekende merries. Denk aan Zita H, vader Naan, modelpreferent en Coriolop van Jisse 433 Kroonsport. En Coriolop was oud-kampioen van de Fokdag, het Friese paard in Hilvarenbeek. Tjebbe 500, dan Hessel 480 en Adel 357. Ze komen binnen, dames en heren, hengsten ingedeeld in de 6e groep. Zo dadelijk de bekendmaking, huldiging van de fokkers-eigenaar doen we na groep 7.
Spannend muziekje, spannende momenten zeg ik altijd maar. Zo dadelijk de uitslag van groep 6. Nummer 75. Paard wat iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Wel een lange verticale hals heeft. Goede schouderligging. Sterke bovenlijn. Kruis is ietsje hellend. Wel voldoende van lengte. Het voorbeen is iets onderstandig, iets hol. Het paard heeft een ruime stap. Die ook goed door het lichaam wordt gestapt. In draf zou je iets meer mogen reizen in de voorhand. Maar het is nog jong. Dus we gaan hem proberen. Het paard heeft een verwantschap van 17,7, bloedspreiding 101, heeft een totaal exterieur 110, totaal voor beweging 107, stam 38 is hij uit. De moeder is ster, heeft 7 nakomelingen, waarvan 3 ster. De grootmoeder is ster met 4 nakomelingen, waarvan 2 ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Daar is iemand blij. Nummer 80. Een paard met een edelhoofd, een verticale hals, goede schouderligging, een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is ietsje neerwaarts gebouwd, heeft een iets recht achterbeen. Ook zou hij iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap zou iets ruimer mogen zijn. Hij is wat kort in die stap. In draf is hij voldoende opwaarts. Mag hij wat meer tot dragen komen. Wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 84. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij zou ook iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals. Die ook voldoende verticaal is. Heeft een voldoende lang schouder. De rug is voldoende sterk. Het paard heeft ook een voldoende kruislengte. Lang kruis is ietsje hellend. Het paard is wat neerwaarts gebouwd. Is misschien iets strak op zijn lendenpartij. Heeft een ruime stap die goed door het lichaam wordt gestapt. En in draf is dit paard opwaarts. Heeft een heel sterk achterbeen wat goed ondertreedt. Het paard heeft een verwantschap van 18,5. Heeft een bloedspreiding van 96. Totaal exterieur 112. Totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50. De moeder is een kroon AA. Heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 8 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie en 1 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 32. Een paard met veel front, een edelhoofd, ietsje zwaar in de kaken. Heeft een lange hals, misschien ietsje diep uit de borst. Sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Heeft een goed gesteld voorbeen. Het achterbeen heeft ook een goede hoek erin. De stap is ruim, is hij wel iets gehaast. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft ook een goed achterbeengebruik. Paard heeft een verwantschap van 18,0, bloedspreiding 99. Totaal exterieur van 108. Totaal voor beweging 107. Komt uit stam 143. De moeder is een ster AA. Heeft 6 nakomelingen, waarvan 3 ster. De grootmoeder is een stamboek preferent prestatiemerrie met 12 nakomelingen. Waarvan de dekhengst Walt eentje is. 1 keer kroon en 5 keer ster. Goed fokkende moederlijn. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 202. Een paard met een edelhoofd, heeft een lange hals die verticaal is,
voldoende nek. Schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn, ook een lang kruis wat ietsje hellend is. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben, is ook wat week gekocht aan het voorbeen. De stap is voldoende ruim, zou in de bewegingsafloop iets correcter kunnen. De draf heeft hij een opwaartse draf met een sterk achterbeen en veel souplesse. Hij heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding 98, totaal exterieur 109, totaal voor beweging 107, komt uit stam 50. De moeder is een sterpreferente merrie met 12 nakomelingen, waarvan de dekhengst Teun eentje is en daarna 6 stermerries. De grootmoeder is een model sportpreferent prestatiemerrie, 8 nakomelingen, 1 kroon en 1 keer een sterpreferent. En daarna 6 stermerries. Ook een goed fokkende moederlijn gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 248. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Ook een lang schouder dat schuin is. Een sterke bovenlijn. Het kruis is ietsje hellend. Het paard is ook ietsje neerwaarts gebouwd. Paard wat ruim, voldoende ruim stapt, maar met voldoende activiteit. In draf is hij ruim opwaarts en kan makkelijk schakelen. Nummer 248 heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding van 98, totaal exterieur 110, totaal voor beweging 108. Komt uit stam 38. De moeder is ster. 3 nakomelingen, waarvan 1 ster. De grootmoeder is een model AAA. 11 nakomelingen, waarvan 3 ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 300. Een paard met veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is, ook veel nek. Schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn, ook een lang kruis wat de gewenste ligging heeft. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Goed gesteld achterbeen. De stap is ruim en actief en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft ook een goed achterbeen wat goed onder de massa wordt geplaatst. Nummer 300 heeft een verwantschap van 17,6, bloedspreiding 101, totaal exterieur 111, totaal voor beweging 107, komt uit stam 214. De moeder is een kroon sportpreferent merrie met 8 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie en 3 keer ster. De grootmoeder is een model AA, 10 nakomelingen, waarvan 1 kroon. Gaat ook door naar de voorrijdagen. Nummer 302. Paard met een edelhoofd, zou wat meer nek mogen hebben. De hals is verticaal geplaatst, maar komt wat diep uit de borst en ook iets onderhals. Het schouder is ietsje stijl, wel voldoende voor lengte. In de bovenlijn zou het paard iets sterker mogen zijn. Vooral kruis-lendenpartij mag iets meer aangesloten zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is iets meer voorbeenlengte, zou het paard niet meer staan. En er is ook iets hol in het voorbeen. In stap mist het paard wat tact en zou ik wat meer regelmaat mogen hebben. In draf is hij opwaarts, maar is het ritme wat hoog. Gaat niet door naar de voorrijdagen. En daarmee, dames en heren, volgende nummers uitgenodigd voor de voorrijdagen uit groep 6, nummer 75, 84, 32, 202, 248 en catalogus nummer 300. Deze paarden keren terug nadat we ook de uitstal hebben van de laatste groep. Want na groep 7 hebben we weer huldiging van de fokkers en eigenaren. Dat betekent dat we toch met enige haast aan die laatste groep moeten beginnen. Het zijn nog 8 hengsten ingedeeld in groep 7. Dan hebben we het over de nafok, de nakomelingen van Mathies 504 en Jouwe
4-8-5. Groep 7 begint met catalogus nummer 24. Nummer 24 komt binnen 24, 24, Macho uit de Grachten. Zoon van Mathies, 504, de sportelite triple A-hengst. Moeder is Jara uit de Grachten, een stermerrie van Alwin, 469. Fokker, de heer M.H.A. Schothorst uit Soest, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Moeder is in 2019 voorlopig kroon verklaard en haar volle broer Friso Wietske is in 2020 aangewezen geweest voor de voorrijdagen. Deze hengst, de Macho uit de Grachten, komt uit de geweldige Sineda-lijn van Anne Oosterbaan uit Sumarem. Na de moeder van deze hengst volgen maar liefst 5 preferente merries, waaronder de hele bekende Oepke 266 merrie, Pira van Sineda, model preferent prestatie. Mathies 504, dan Alwin 469 en Standard 447. Madonna and me, we are all fine as me can say, but you may not be class with the elite, baby, and you may not be hip to that jive like they talk in the street. Whoa, my go-go, baby, yo, you look like Venus done up in bronze, and I know I'm a clown whenever you're around because I'm crazy about, mad about, nuts about. And watch the children play. Smiling faces I can see.
but not for me. I sit and watch as tears go by. My riches can't buy everything. I want to hear the children sing. All I hear is the sound of rain falling on your ground. I sit and rock as tears go by. It is the evening of the day. I sit and watch the children Hengst nummer 28 nu, nummer 28, 28, Verduit, Melle van de Kadik. Zoon van Mathies, 504, uit Venna van de Aldediek, sterpreferente dubbel A-merrie van Lutger, 436. Fokeigenaar T. de Boer, Sint-Johannesga. Halfbroer van deze hengst, de Doede van Klaarterp van Alwin 469... is in 2020 reeds aangewezen geweest voor de voorrijdagen. Mathies 504 en dan Lutger 436. Lately I'm so tired. If I took it all out on you, I never meant to. If I left you outside, if you ever felt I ignored you, no, my life is all you. So put your best dress on and wrap yourself in the arms of someone who wants to give you all the love you want. Tonight, gonna make it up to you tonight. Gonna make love to you tonight. You're gonna know how much I missed you, baby. Tonight, dedicate my heart to you tonight. Gonna be a part of you tonight. You're gonna know how much I miss you, and I miss you so. I don't wanna act like I know that to be mine forever. Though I hope it's forever. Don't want you to feel like I take you for granted whenever we are together. So put your best dress on and wrap yourself in the arms of someone who wants to give you all the love you want.
Volgende hengst is catalogus nummer 31, nummer 31, 31, Nick van Buma. Vader Mathies 504, moeder Wieteke Marja H, een stermerrie van Odde 376. Fokkereigenaar A. Buma in Oosterzee. De stamboekhengst Abel 344 komt ook uit deze moederlijn. De Maria H-lijn van T. Heida te Scharsterbrug. Mathies 504 gecombineerd met Onne 376. Hengst nummer 61. Nummer 61 in de tweede bezichtiging.
Nummer 61, 61, Nimme Okke Fianago VH. Vader is Mathies 504. Moeder Okke Fianago VH. Een stermerrie van Jorn 430. Gefokt bij AJT van Hal in Gendringen. Eigenaren gebroeders van Mane in Ede en A. Thomassen uit Lunteren. Referente stamboekhengst Alwin 469 komt ook uit deze moederlijn. Zijn moeder, namelijk Waldina BL van Tjerk, vinden we rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst. Mathies 504 maal Jorn 430. We gaan door met de tweede bezichtiging van hengst nummer 53. Catalogus nummer 53. Next stallion nummer 53, die nummer 53, le nummer 53, Maurits VDM. Zoon van Jouwe 485. Uit een stamboekmerrie van Dortsen 420.
Fokker S.J. van der Meulen, Siegerswoude. Eigenaren T.C. Visser in Lunteren en Tom Volmer in Lunteren. De preferente Heerke 254 komt ook uit deze stam. Nogmaals, Jouwe 485 maal Dortsen 420. Binnenkomst van hengst nummer 59, catalogus nummer 59 in de keuringsbaan. Next stallion nummer 59, die nummer 59, 59, Monty K.
is een zoon van Jouwe 485 uit de merrie Elske K. Stermerrie van Schalke 397. Fokker H.J.M. Korten in Weert. Eigenaren de heren M.N.P. Tank uit Vragender. Jouwe 485 maal Schalke 397. We hebben er nog 3. Dan de bekendmaking. En dan komen de aangewezen hengsten gezamenlijk van deze 2 groepen in de baan. We willen de fokkers en eigenaren feliciteren. En natuurlijk een bloemetje gaan overhandigen. En dan richting de Frisian Proms. En ik vertel het nu al een keer, dames en heren. Na de huldiging van de fokkers-eigenaren willen we de hal helemaal leeg. Dat geldt voor de tribunes, maar dat geldt ook voor de VIP-lounge. Dus straks na de huldiging fokkers-eigenaren graag iedereen de zaal verlaten. Zodat we ons voor kunnen bereiden op de Frisian Proms. Can't you hear me? I wanna go home. Oh, baby, I wanna go home. Oh, I wanna go home. Somebody help me. U ziet binnenkomen hengst nummer 63, catalogus nummer 63. 63, 63, Melle van het Zwaantje. Jouwe 485 is de vader, moeder is Kim van der Smalbende, een stersportpreferente A-merrie van Schalke 397, gefokt bij H. van Zeeburg Spronk in Doornspijk. Eigenaar R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Halfzus Femke van het Zwaantje, kroon dubbel A van Partelen, was als 3-jarige kampioen van de fokdag Twente Achterhoek in Andelden. Jouwe 485 maal Schalke 397. En dan Lammert 260.
En dan de laatste hengst van vandaag. Morgen gaan we verder met de tweede bezichtiging hengsten. Nummer 121, 121, Milian R. Zoon van Jouwe 485. Arterberry Leni van Oostenburg, sterpreferent van Dortsen 420. Fokeigenaar R. de Jong in Oude Horne. De dit jaar model verklaarde Bartele 472 Merrie Zoe K. van Hendrik Kuiper te Wommels komt ook uit deze tak van stam 8. Jouwe 485 maal Dortsen 420. Nogmaals, zo dadelijk bekendmaking van de laatste groep. En dan worden de hengsten die zijn doorverwezen naar de voorrijdagen opgesteld. Ze willen graag de eigenaar en fokkers in de piste.
Laatste groep hengsten binnen. Nakomelingen van Matisse 504 en Jouwe 485. We gaan naar de uitslag van de laatste groep, tweede bezichtiging hengsten. Dan nu de uitslag van de laatste groep. We zijn een beetje uitgelopen. Maar bij de jury menen we toch dat we ons werk goed moeten doen en de zaak niet moeten afraffelen. Kost de eigenaar geld genoeg om een paard klaar te laten maken. Dus we besteden zorg en tijd aan uw paard. Dan begin ik nu met nummer 24. Een paard met veel halslengte, een edel hoofd. Heeft ook een sterke bovenlijn. Een schuinschouder en een lang kruis. Het paard zou in stap iets meer lengte kunnen hebben. Ook voldoende in de regelmaat, maar is wat kort in die stap. In de draf, dan maakt hij mooi, dan heeft hij veel front. En komt het achterbeen goed onder de massa. Het paard heeft een verwantschap van 18,9. Bloedspreiding van 93. Totaal exterieur 114. Totaal voor beweging 108. Komt uit stam 2. De moeder is een stermerrie met 4 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is kroon sport preferent met 8 nakomelingen en 4 ster. Goede fokken moederlijn wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 28,
Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook voldoende nek. De hals is voldoende lang, maar ietsje zwaar. Komt ook wat diep uit de borst. Heeft een lichte onderhals. Paard zou in de rug wat sterker mogen zijn. De lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is wat kort en wat hellend. Paard is wat onderstandig en een hal in het voorbeen. En achter behoorlijk steil gekoot. De stap is voldoende ruim, maar hij overkoot af en toe. En in draf heeft hij een goed voorbeen, maar zou hij achter meer te dragen mogen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 31 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft voldoende lange hals, die wel ietsje zwaar en diep uit de borst komt. Heeft een ietsje steil schouder. Goed doorlopend schoft in de rug. Ook een sterke bovenlijn, een lang kruis. Het paard heeft ook een lang voorbeen. Is ietsje week gekoot aan het voorbeen. En een tikkeltje Frans. De stap is voldoende ruim en is taktmatig. In de draf is hij ruim, heeft hij een goed achterbeen. En zet het achterbeen ook goed onder het lichaam. Nummer 31 heeft een verwantschap van 18,7, bloedingspreiding 95, totaal exterieur 107, totaal voor beweging 108, komt uit stam 94. De moeder is ster, 3 nakomelingen waarvan 2 ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 9 nakomelingen, 4 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 61, een paard met veel front, een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die goed is geplaatst. Ook een schouder wat lang is, een sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Het paard heeft een goed gesteld voorbeen. De achterbeen is voldoende van kwaliteit. Hij is ietsje steil gekoot. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben. En ook iets meer takt erin. De draf daarentegen is hij opwaarts. Heeft een goed achterbeen gebruikt, wat ook goed naar voren wordt gezet. En hopen dat de stap zich verbetert onder het zadel. Het paard is een verwantschap van 18,3. Heeft een bloedspreiding 97. Totaal exterieur van 107. Totaal voor beweging 106. Komt uit stam 10. De moeder is ster, heeft 2 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster, heeft 8 nakomelingen, waarvan 2 ster. Gaat ook door naar de voorrijdagen. Er geldt natuurlijk wel een mits bij al die doorgaan naar de voorrijdagen. Mits veterinair goedgekeurd. Nummer 53. Een hengst met heel veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is. Een schouder die ietsje steil is, maar wel voldoende van lengte. Ook een sterke bovenlijn. Het kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een goede voorbeenstand, ietsje steil gekoot. Ook het achterbeen is goed gehoekt. Het paard heeft in stap, is nog wel een aandachtspuntje, mag taktmatiger in het voorbeen stappen. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, is hij iets traag, maar brengt het achterbeen goed naar voren en is erg lichtvoetig. Paard nummer 53 heeft een verwantschap van 17,9, een bloedspreiding van 99, totaal exterieur 112, totaal voor beweging 104, komt uit stam 43. De moeder is een stamboekmerrie, heeft 6 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is ster, heeft 9 nakomelingen, waarvan eentje ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 59 is een paard met een voldoende edelhoofd, ook voldoende halslengte die goed geplaatst is, verticaal. Het paard heeft ook een goede schouderligging. Het schoft loopt mooi door in de rug, is ietsje gerekt in het middenstuk.
Kruis-lendenpartij zou sterker aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Is nog wat week gecoat aan het voorbeen. Het achterbeen is goed gesteld. De stap is voldoende ruim en ook taktmatig. In draf mag hij wat opwaartser en meer tot dragen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 63 is een paard met veel front. Ook een goede schouderligging, lange hals. Schouder loopt mooi door, het schoft loopt mooi door in de rug. Heeft een iets gerekte middenstuk. Een voldoende lang kruis, wat ook goed van ligging is. Het voorbeen is goed gesteld, ietsje week gecoat, maar wel lang gecoat. Het paard heeft een goed achterbeen. De stap mag hij wat ruimer, maar is de bewegingsafloop van het voorbeen een aandachtspunt. Dat gaan we zien bij de voorrijdagen als dat verbetert. De draf heeft hij een goed voorbeen en veel zweefmoment. Paard nummer 63 heeft een verwantschap van 17,9, bloedspreiding 99, totaal exterieur van 110, totaal voor beweging 103, komt uit stam 24. De moeder is een ster, sportpreferente merrie met 14 nakomelingen, 1 keer kroon en 4 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 3 nakomelingen, waarvan 2 ster. Hij gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 121. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte mag hebben. Heeft een voldoende lange hals. Die ook voldoende verticaal geplaatst is. Is wat stijl in het schouder. Heeft een schoft wat voldoende goed doorloopt in zijn rug. Is wat gerekt in het middenstuk. Zou iets meer kruislengte mogen hebben. In de stap zou hij wat ruimer mogen zijn. Is daar ook wat gehaast in die stap. In draf was hij voldoende bergop. Maar het achterbeen zou meer tot dragen mogen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Bedankt aan onze juryleden, dames en heren. We hebben hier de uitslag van de laatste groep. Uitgenodigd worden de nummers 24, 31, 61, 53 en 63. Hengsten worden opgesteld. Daar komen de hengsten van groep 6 bij. 75, 84, 32, 202, 248 en 300. En vragen we de eigenaar en fokkers om bij hun hengsten zich op te stellen. Zodat we hulde kunnen brengen aan de mensen die het verdienen, de fokkers en eigenaren. En die Richards die maakt weer een mooie foto van. Onze hoofdfotograaf hier op de KFPS Hengstengeuring. Ja, ik zie al de eerste mensen aankomen. Kom erbij. Ik zal ze in catalogus volgorde nog een keer voorstellen. 24 Macho Utegrachten van Matties 504. Maal Alwin 469. Fokker de heer MHA Schothorst in Soest. Eigenaar de heer Kleinstra uit Groningen. We hebben catalogus nummer 31 Niek van Buma. Vader Mathies 504. Dan Onne 376. Fokkereigenaar A. Buma uit Oosterzee. Catalogus nummer 32 Marcel van der Ridderdiek. Van Tjebbe 500 Maurits 462. Gefokt en in bezit van mevrouw A. Duiven Lettinga Hartwet. Dan gaan we naar catalogus nummer 53. Maurits VDM, zoon van Jouwe 485, uit de mening van Duitse 420. Gefokt bij SJ van der Meulen, Siegerswoude, TC Visser en Tom Volmer uit Lunteren, de eigenaren.
61. Nimme Okke Fianago VH van Mathies 504 maal Jorn 430. Fokker AJT van Hal Gendringen, eigenaren A. Thomas Lunteren en de gebroeders van Manen in Ede. 63 Medde van het Zwaantje van Jouwe 485 maal Tjalke 397. Fokker H. van Zeeburg Spronk in Doornspijk, eigenaar R.J. Vos, Wijk en Aalburg. 75 Jan Tovon Ido, vader Tiede 501 uit een Dortsen 420 Merrie, Fokker Berend Menga Ido, eigendom familie Age Okkema Sigerswoude. 84 Almar van het Soeskesaf, zoon van Tiede 501 maal Norbert 444, Fokker de heer J.F. van Gerwe in Boekel, eigenaren stal Chardon in Jorwert. 202 is de volgende in dit groepje. 202 Marnix van Hilberalti, vader Tjebbe 500 maal Rindert 406, Fokker-eigenaar B. Veldhuizen in Putten. 248 de hengste Nanne van Tilster, zoon van Tjebbe 500. De Benny van Hessel 480, Fokker-eigenaar G. van den Berg in Ane. En de laatste, catalogus nummer 300, Otte Z van Tjebbe 500 maal Dortsen 420, Fokker A.H. van der Zee, Oudwoude, eigenaar de heer Jos van den Broek in Horsen. Met zijn grijze Audi A5 staat op parkeerterrein 10 met het kenteken 06 KBL 2 moet dringend verwijderd worden. Grijze Audi A5 op parkeerterrein 10 blokkeert de weg. Kenteken 06 KBL 2 dringend verplaatsen. Provisat aan de Fokkers-eigenaren van de hengsten die zijn aangewezen voor de voorrijdagen. Bestuursleden van KFPS overhandigen de bloemen. Hulde ook van het jurykorps. En Laan Wiersma, onze vicevoorzitter in de ring. Met de leden van het jurykorps. En ook onze penningmeester Wil Jansen betrokken bij de huldiging. Hengsten aan de baan verlaten, dames en heren. Het is allemaal ietsjes later geworden dan gepland. Dus verzoek ik u vriendelijk om, net zoals de hengsten dat doen, ook u de hal te verlaten. Dat geldt voor de loge en dat geldt voor de tribunes. Please, would you all leave the hall now, so we can start at the right time with the Frisian Proms. Zodat we op tijd kunnen beginnen met het prachtige avondprogramma. Vanavond de Frisian Proms. Het kan allemaal weer gelukkig hier op de hengstenkeuring van het KFPS. Nogmaals, vriendelijk verzoek, u mag niet blijven zitten. U moet even de ring uit. Het zal niet heel lang duren. Maar we willen opruimen, we willen schoonmaken. De hal gaat daarna zo snel mogelijk weer open, zodat iedereen weer terug de hal in kan voor de Frisian Proms. Dus blijft u niet zitten, maar verlaat u allen de hal. Dank u wel. Stay